Goed, mensen, we zitten weer met een goed gevulde tribune. Dus er is weer iets aan de hand, denk ik, in ons ommen. Mensen op de tribune allemaal van harte welkom. Mensen thuis van harte welkom. En natuurlijk ook commissieleden en college van harte welkom op deze raadscommissievergadering. Het eerste agendapunt is opening en inventarisatie insprekers. Zijn er nog mensen die willen inspreken en zich niet hebben gemeld? Dat is niet aan de orde. Dan gaan we nu over tot gebruikmaking van het spreekrecht. En het gaat om de verkeersvisie. En ik roep als eerste naar voren mevrouw Ter Avest. In de tussentijd vertel ik de mensen op de tribune dat het vanavond commissievergadering is. Er wordt vanavond nog niks besloten. Er worden door de raadscommissieleden vragen gesteld en er wordt gehoord naar wat de insprekers ons mede te delen hebben. U hebt 5 minuten, mevrouw Ter Avest. Ik ben Angeline Ter Avest en dit is mijn partner Jan Minkjan. Vandaag de Leontien, zeggen wij. Zeiden wel zo grappig, maar ik wil graag even inspreken over mijn bezorgdheid over de veiligheid van de Hessenweg West. Nou, dit doe ik eigenlijk ook namens alle bewoners van de Hessenweg West. Ik heb een handtekeninglijst gevraagd en ook gekregen en die heb ik ook bij mij. Nou, jaren geleden is er een goede samenwerking met toenmalige wethouder Ilona Lagas in Hessenweg West geplaatst. Daar was ook heel veel sluipverkeer. En daar hebben we een fietstunnel laten plaatsen en daardoor is er minder sluipverkeer gekomen en is de weg een stuk veiliger geworden. Wij zijn er nog heel blij mee dat de gemeente dit voor ons heeft geregeld. Nu wordt de N34 opgewaardeerd tot een combinatietracé. Wij maken ons daarover zorgen. Wij zijn hiervoor nooit voorstander geweest, met name op het gebied van veiligheid. Want dat gaat namelijk niet vooruit. In het voortraject was er bij de aansluiting Hessenweg West N34 een ongelijkse vloerse kruising geplaatst. Deze is nadat het voorstel is aangenomen eruit gehaald zonder dat er inspraak is geweest. Ik heb hierover contact gehad met de gemeente Ommen en tot mijn schrik heb ik een bericht teruggekregen dat u onze zorgen niet deelt. Omdat er bij ons op de Hessenweg West niets verandert. Nou, daarom ben ik hier om het een en ander uit te leggen. De aansluiting bij de Stouwerweg naar de N34 gaat verdwijnen. Je kunt dan niet meer de N34 op, maar ook niet meer af. Bij de Hessenweg West, N34, komt er een oversteek met een tussenberm. Dat is eigenlijk een beetje dezelfde oversteek als de vroegere oversteek als bij Beersen. Dus heel onveilig. Vooral voor de fietsers, die steken 5 meter verder dan de auto's over. Daar heb ik ook nog een plaatje van. Vanaf de Hessenweg West tot aan de Vassende Viaduct verdwijnt de noordelijke parallelweg. En voor het Vassende Viaduct komt de rotonde te liggen met een boogweg. Zodat het verkeer van Hogeveen naar Zwolle toe goed door kan rijden. Waarin zien wij dan problemen? Het verkeer vanaf Kaluna, de Stouwe, daar staan 300 huisjes. Dat kan niet meer bij de N34 opdraaien en zal over de noordelijke parallelweg richting Ommen gaan. Ook het verkeer wat van de Wildbaan komt zal dat doen. Daar staan ongeveer 22 huizen. Aangekomen bij de Hessenweg West moeten ze volgens de provincie de N34 oversteken en via de zuidelijke parallelweg na de rotonde opdraaien, bij het Vassende Viaduct de richting vervolgen. Echter, het oversteken van de N34 bij de Hessenweg West, dat gaat echt niet lukken. Niet 's morgens en zeker niet aan het einde van de dag. Nu heb je soms het geluk dat er een vrachtwagen vooraan staat bij de verkeerslichten, die niet snel optrekt, zodat je tijdens die knip snel kunt optrekken. Echter, de verkeerslichten verdwijnen en er zal een langgerekt lint worden van auto's, zoals het ook de bedoeling is bij een stroomweg. Wat denkt u dat mensen gaan doen? Gaan ze minimaal 5 minuten wachten om de N34 over te steken en via de zuidelijke parallelweg richting Ommen te gaan, of nemen ze de Hessenweg West verder af, want daar rijden ze toch al op en zo gaan ze dan richting Ommen. Ik denk het laatste. Dan zijn er ook nog de fietsers. Ook deze kunnen niet meer over de noordelijke parallelweg. Deze gaan allemaal over de Hessenweg West naar het Vechtdal, omdat bij het eind van Hessenweg West een fietstunnel komt, zodat de 350 scholieren van het Vechtdal veilig naar Ommen kunnen fietsen. Ook het landbouwverkeer van Oost-West vice versa kan niet meer over de noordelijke parallelweg en zullen ook over de Hessenweg West moeten. Ook is de Hessenweg West opgenomen in de wandel- en fietsroutes. We hebben hier even een foto van gemaakt.
Nou, we hebben eigenlijk de allerkleinste trekker uitgezocht. Met de kleinste auto en de kleinste fietser. En dan ziet het er zo uit. Met een wandelaar erbij. Nou, u kunt zien dat dit echt niet veilig is op een erftoegangsweg. Nou, we hadden er ook een grote dumper van jullie baas kunnen erop zetten. Maar dan hadden jullie nog veel meer geschrokken, denk ik. En die komt er ook iedere dag langs. Ons inziens past al het verkeer niet op een erftoegangsweg. Fiets- en wandelverkeer en landbouw is oké. Maar niet een sluiproute. En wij in Varssen krijgen al een heleboel over ons heen. Met het opwaarderen van N34, waar wij geen steun van de gemeente hebben gehad. Maar wij vinden het onwenselijk dat onze mooie buurtschap nog een keer doorsneden wordt door een sluipverkeerroute. We hebben niet alleen maar problemen, maar denken ook mee in oplossingen. De eerste oplossing is het veilig oversteken van de N34, zoals ook plaatselijk belang dit voorstelt. Een ongelijkvloerse kruising. Ook kan de noordelijke parallelweg erin blijven en die aansluiten op de rotonde. Dat zou ook veilig zijn. En als noodoplossing de Hesweg West afsluiten voor autoverkeer op de drukke tijdstippen, maar vooral dit ook handhaven. Of de weg zo inrichten dat het veilig is. Maar wij zijn tenslotte geen parallelweg, maar een erftoegangsweg. Ik wil u bedanken voor jullie aandacht. En als er vragen zijn, hoor ik het graag. Nou, eigenlijk is het niet toegestaan, maar ik kan me het wel voorstellen. Ja. Het applaus bedoel ik. Dankjewel, buurtbewoners. Wie heeft er een vraag voor, mevrouw? Meneer Dunnewind. Dankjewel, voorzitter. Ik heb een tweetal vragen. Je hebt het over oplossingen. Is er draagvlak in de, aan de Hessenweg West, zeg maar, in de omgeving, ook de Emfantweg, om dat zeg maar, op die manier te doen, afsluiten gedurende bepaalde tijden? In ieder geval bij de Hessenweg West is dat zeker een oplossing, omdat wij geen sluipverkeer willen hebben. En de weg veilig willen hebben. We willen het gewoon zo veilig mogelijk hebben. Dus niet fietsers, al dat verkeer wat daar nog achter ligt, bij elkaar komt. Dus daar is zeker een draagvlak voor. Ik heb daar ook handtekening voor ingezameld. Dus dat is er, ja. En als we dan kijken naar, u geeft aan dat het verkeer vanaf de Wildbaan en Caluna, dan gaat het parallelweg volgen. Ja, hebt u enig idee hoe, als we de Hessenweg West gaan volgen, hoe druk het dan ongeveer zal gaan worden? Nou, wat ik net al zei, er zijn 300 huisjes bij Caluna. Nou, reken maar uit, 300 keer... Nou, 2-4 personen die daar wonen, zo'n beetje. En dan bij de Wildbaan, 22 huisjes keer 4. Nou, dan zijn er heel veel mensen die weg op moeten. Want ze kunnen niet, ja, als je naar Ommen toe moet, dan moet je gewoon via de Hesweg West. Of je gaat de weg over. Maar dat ga je gewoon niet doen. Dat is gewoon niet te doen. Want als je die weg over gaat steken, nou, dan wacht je tenslotte al heel erg lang. En dan heb je ook nog een fiets, waar de fietsers langs gaan, is 5 meter verderop. Dan moeten de fietsers over. Dus dan gaan de auto's gaan naar de overkant. Die letten alleen maar op de autoverkeer. Oh, we kunnen over. Nou, we zijn daar. Die fietsen daar ook nog een keer, die moeten oversteken. Nou, volgens mij is dat gewoon een super onveilige situatie. Het zijn 300 fietsen, hè? Ja, 350 fietsen zijn het die naar het Vechtel moeten. Ja. Heer De Jonge van de VOV. Ja, voorzitter, dank u wel. Twee vragen. Allereerst over de drukte op de Hessenweg. Begrijp ik uit uw betoog dat de afsluiting bij de Bosweg is, geloof ik, dat die niet voldoende is om doorgaande verkeer tegen te houden? Op dit moment bedoelt u? Ja. Nou, maar op dit moment heb ik het ook niet over. Hè? Ik heb het echt over de toekomst. Ik heb het over als de N34 opgewaardeerd wordt. Daar heb ik het over. Op dit moment is het gewoon prima. Het wordt niet gehandhaafd, maar we hebben gewoon die fietsen, of weet je, de verkeerslicht op de N34. Dus ja, daar gaat gewoon iedereen gewoon wel langs. Maar zo moet die verkeerslichten weg zijn, wat we net lieten zien. Nou, dan pakken ze de Hessenweg West. Want dan denken ze van ja, ik kan die weg niet over. En dat lukt ook niet. Volgens mij was er vanmiddag nog een trekker die de weg over wilde gaan om 4:30. Nou, dat is gewoon bijna niet te doen. Ja, maar die begrijp ik, hè? Nee, ja. Zeg maar, als het gaat om de ondertunneling van de N34, die snap ja, ik. Ja. Maar mijn vraag ging meer over de afsluiting. En ik begrijp dat dat nu voldoende is. Maar zegt u dan dat het in de toekomst, als die afsluiting daar blijft, dat het dan niet in uw ogen niet voldoende zou zijn? Dan kan die gehandhaafd worden. Want dan moet de politie het echt gaan handhaven. Net zoals je een eindje verderop richting Zwolle gaat. Dat er echt gehandhaafd wordt van, hè, je zegt bijvoorbeeld, ik noem maar wat op, dat je binnen vanaf 7 tot 10 mag je daar niet rijden. Bijvoorbeeld. Maar het moet wel gehandhaafd worden. Want als dat niet gebeurt, dan rijdt iedereen gewoon door. Dan maakt het niks uit. Als je geen bekeuring krijgt. Oké, die is helder. En dan de tweede vraag, want ik heb u 2 keer in uw betoog horen zeggen dat u geen steun heeft gehad van de gemeente. En dat gaat bij mij een beetje kriebelen, want dan denk ik van, nou, de gemeente zijn wij met z'n allen. Dat zijn wij met z'n allen, ja, hè? Dat klopt. Kunt u eens schetsen van waar u
geen steun heeft gehad. Want, en misschien ook een klein beetje in het proces vanuit de gemeente. Want ik neem aan dat u overleg heeft gehad namens de buurt, met de gemeente, namens Vassen. Van waar die steun weg is gebleven en nu de relatie met de provincie daarin zit. Nou, ik heb zelf in de werkgroep gezeten bij de provincie. Ik heb daar heel veel gesprekken gehad, ook wel met de gemeente. En in het begin was het de gemeente zo van, ja, het ligt allemaal bij de provincie. Het is het provinciaal besluit. En de gemeente stond eigenlijk ook wel achter wat de provincie deed. Dus de gemeente was niet, wij hebben toen ook wel gezegd, Varsen wordt in tweeën gedeeld. Maar dat maakte allemaal niet vanuit. Het was gewoon, het combinatietracé werd gewoon gekozen. En daar, ja, daar kan de gemeente wel tegen vechten, maar dat hebben jullie verder ook niet gedaan. Jullie waren ook gewoon voor het combinatietracé, dat was heel duidelijk. Jullie is altijd een heel goed. Ja, de gemeente. Maar het is wel. Maar nou, ik ben wel geïnteresseerd wie u dan aanmerkt als zijnde de gemeente. De politieke partijen, de gemeente, dat is in ieder geval, ja toch of niet? Nou, er zijn heel veel ja. Dingen weg. Kijk, als die viaduct maar hierin getekend stond. Zou u de microfoon willen gebruiken? Dat viaduct, nee. Dat viaduct bedoel je? Wat ja, viaduct, dus was er in de eerste instantie, zat hier een viaduct in? Ja, dan was er niks aan de hand geweest. En als de gemeente daar zich sterk voor had gemaakt, en die is eruit gehaald door een bezuiniging, en zonder inspraakprocedure door een abonnement in de provincie. Meneer Menkjan, zou u de microfoon willen gebruiken? Want als er mensen thuis meeluisteren, ja, dan krijgen ze niks mee. Dus, sorry, als er viaduct erin was gebleven, dan was er geen probleem geweest. En dat is er dus helemaal op het laatste, weet u, dan denk ik allemaal hoe het gegaan is. Dat is vreemd gegaan, maar dat is er op het laatste uitgehaald, zonder dat er nog ingesproken kon worden. En nu als er viaduct daar was blijven liggen, dan was er geen probleem geweest. Dan tenslotte nog even ter verduidelijking, als ik het goed begrijp. Heeft u het gevoel dat er vanuit dit huis er niet voldoende druk opgevoerd is om alsnog die ondertunneling te verkrijgen? Ja, klopt. De heer Mors, de E66. Ja, ook twee vragen. Een stuk verderop, daar zal een afslag afgesloten worden, dat er helemaal geen doorgang meer zal zijn. Hoeveel invloed zal dat hebben op het verkeer op deze kruising? Want u heeft wel gesproken over 300 van Caluna. Maar verderop heeft het waarschijnlijk ook een aanzuigende werking voor mensen die daar de weg op normaal gesproken zouden gaan. Oud-Leuzen. Heb je daar een idee van? Ja, zullen er ook een heleboel zijn. Wat heb je bij Oud-Leuzen? Toch? Bij Mooie Rivier kun je er dan pas weer op. Ja. Dan kun je dan pas weer op. Dus al die mensen die daarachter wonen, ja, die hebben ook een probleem. Maar je kunt daar pas weer op. Want je kunt af bij Mooie Rivier erop, af bij de N34. Maar hoeveel mensen dat zijn? U kunt niet kwantificeren. Nee, dat weet ik zo niet. Okay. Nee, maar het zal niet. Aanzienlijk zijn. Ja, dat is ook aanzienlijk, tuurlijk. Ja. En dan de andere is ook vanuit Varsen zelf. Ja. Dus vanuit de zuidkant. Ja, wat voor extra belasting, heeft u daar een idee van? Nou, maar ik denk liever als ze van zuid, dan gaan ze gewoon wel achterlangs. Daar ben ik nog niet zo bang voor als ze van zuid gaan, van Varsen zuid. Want die kunnen gewoon achterlangs rijden. Ja. En dan kunnen ze zo om en in. Dus die gaan niet via de Hersenweg West. Nou, dat doen ze niet. Dat gaan ze niet doen. En enig idee hoeveel landbouwverkeer daar oversteekt? Ja, van oost naar west. Dat is best wel heel veel. Want vanaf Stegeren naar, ik weet niet hoeveel dat is. Maar dat, ja, alles. Want het is de weg. Het is de weg van het wordt de weg. Het wordt de weg van vanaf Stegeren naar. Dat wordt de weg. Ik bedoel, het landbouwverkeer wat de N. De N34 over gaat steken. Wil oversteken? Nee, dat weet ik niet. Want daar is het. Dat weet ik zo niet. Sorry, nee. Dan kan ik wel. Ja, dan moet ik dat uitzoeken. Oké, want daar maak ik me wel zorgen om. Ja, ik ook. Bedankt. Mevrouw Schunselaar, VVD. Dankjewel. Ik hoorde net een meneer De Jonge die vroeg ook naar de rol hierin van de gemeente. En ik hoorde net u zeggen van ja, ik heb ook in de werkgroep gezeten van de provincie. Heb ik dat goed verstaan? Ja, of, in de werkgroep van de provincie was dat. Ja. De consultatiegroep. De consultatiegroep, ja. Is daar ook het gevoel nog een beetje ontstaan van ja, wij begrijpen het probleem, is men wezen kijken. Wij begrijpen het probleem en wij zullen er hard voor maken. Of u zegt van provinciale staat heeft altijd gezegd van Angelina, maak je nergens druk om. Er komt een zuidelijke en een noordelijke parallelweg de hele weg door. Toen zei ik nou Gerard de Weert, ik geloof er niks van. Volgens mij, dat laatste stukje, pakken jullie de Hersenweg West. Nee, zegt hij, gaan we niet doen.
Het gebeurt dus wel. Gebeurt dus wel. Ik ben wel bang dat dat de parallelweg gaat worden. Terwijl het niet zo mag zijn. Oké, okay, en de tweede vraag is... wat jullie eigenlijk willen, en dat begrijp ik ook... Mm-hmm. is een ondertunneling op de plek waar nu het verkeer moet komen. We hebben daar vanmiddag als VVD-fractie zijn we daar geweest. Ja. En we hebben het zelf ook ervaren. Ja. Dus dat is eigenlijk de dat wens. Dat zou perfect zijn. Okay, ja. Dankjewel. Ja. Partij van de Arbeid, de heer Moerman. Ja, voorzitter, dank u wel. Dus nog even inderdaad voor de duidelijkheid, want in jullie ogen is, zoals die situatie straks wordt, is een ongelijkvoerse kruising de meest ideale. En het is toch ook zo, want je hebt het over de Staten, de provincie, mm-hmm. dat je eensgezind is. Maar volgens mij is het ook een behoorlijke discussie geweest, en nog gaande, in de provincie, tussen de verschillende fracties, of er wel dan niet een ongelijkvoerse kruising aanbrengen bij de Hessenweg. Volgens mij is dat al duidelijk, Maar het is... er was volgens mij geen sprake van eensgezindheid binnen de... Ja, dat zou kunnen. Maar volgens mij is het er nu wel uitgehaald. En dan denk ik van, nou, het zou zo mooi zijn als nu de gemeente zou zeggen... ja, het wordt gewoon veel te gevaarlijk. Dat kan gewoon zo niet. Dat jullie er hard voor maken, dat zou mooi zijn. Ja. Dat zou heel fijn zijn. Dank u wel. Ja, het is vooral die fietsers van Vechtdal, die gaan er straks allemaal langs. Die kunnen nergens anders langs, hè. Dus als je daar kun je niet ook nog heel veel auto's bij opdrukken, denk ik. Dat gaat gewoon niet op zo'n weggetje. Niet veilig. Het kaartje van de heer Remmels van de LPO zit er inmiddels in. Dus dank u wel, voorzitter, voor uw geduld. Ja. Behalve de vraag is een opmerking toch. Dat triggert mij natuurlijk ook van, ja, de gemeente heeft zich daar niet sterk voor gemaakt. Ik denk dat we hier raadsbreed ons daar sterk voor gemaakt hebben. Voor een veilige oversteek, een veilig varsen. En ik heb recentelijk nog vragen gesteld over de Hessenweg West. Waarin ik mijn zorg heb uitgedrukt. En dan zeg ik het nog even voorzichtig. Dus... die mening delen we nog niet. En ik denk inderdaad van, ja, daar waar u zegt van hard maken, dat we daar ja, relatief misschien vanaf de zijlijn, omdat we geen provincie zijn, maar toch ons toch wel hebben sterk gemaakt voor een veilige oversteek. Maar goed, dat is even een opmerking vooraf. Daarnaast, over eensgezindheid gesproken, de insprekers zijn waarschijnlijk ook verschillende partijen af geweest. Werd daar ook nog een suggestie gedaan om eventueel dan op de kruising waar nu stoplichten staan, de stoplichten te handhaven en van die rotonde af te zien en alleen maar een bypass te maken. Dus er gaan nogal wat verschillende geluiden zo door de gemeente, zoals u het dan uitdrukt. Dus in die zin denk ik, en dat robbertje wordt zeker nog wel gevochten, denk ik dat ik durf te stellen dat we raadsbreed wel degelijk voor een zo veilig mogelijke situatie staan. De vraag is, meneer Remmels... De vraag is dus van, wat is nu exact precies de voorkeur van Hessenweg West en Varssen? Ik denk dat dat aan elkaar gekoppeld is. Wat is dan de eerste voorkeur? Is dat die tunnel of is dat stoplichten? En misschien heeft u dan nog suggesties, maar dat zullen we verder met de wethouder uitvechten, wat er verder kan gebeuren. Nou, ik denk dat stoplichten, het is een doorstroomweg, dus een stoplichten krijg je denk ik nooit voor elkaar bij de provincie, denk ik zelf. Dus ongelijkse vloer, ik denk dat dat het beste is. En dat Paarse Belang, weet ik, is ook bij iedereen langs geweest en die staat er ook voor, wij staan er compleet achter. En dat is gewoon de beste oplossing, denk ik. Het is een doorstroomweg, dus als je daar weer verkeerslichten neerzet, ja, ik vind het prima, maar ik denk niet dat dat gaat lukken. Maar het gaat niet over verkeerslichten bij de Hessenweg. Het gaat over de verkeerslichten die er nu zijn. En dan zou je de parallelwegen kunnen handhaven. En als je die bypass dan wel hebt, dan zou je dat natuurlijk wel kunnen hebben. Meneer Remmels, dat zijn dingen die moet u bij de provincie nemen. Hier in deze zaal gebruiken. Het gaat hier om de verkeersvisie van Ommen en om de verkeersveiligheid van de Hessenweg West. Nog verdere vragen? De ChristenUnie. Voorzitter, voor de ChristenUnie is dit verhaal heel helder en we hebben geen verdere vragen. Oké. Okay. Dan mag u plaatsnemen en na de behandeling krijgt u nog een minuut de gelegenheid om uw zegje weer te doen, mevrouw Travis. Dank u wel. De volgende inspreker is de heer De Boer. En de heer De Boer spreekt op persoonlijke titel. En ook voor u geldt 5 minuten, meneer De Boer. Ik moet het, voorzitter, zonder dit indrukwekkende kaartmateriaal doen, maar ik spreek over een situatie die iedereen bekend is. Voorzitter, leden van de raad, hier spreekt een verontruste burger.
En daarvan zijn er overigens vele honderden die dagelijks de Hessel-Mulletbrug passeren. Vanavond is een veelomvattende, maar iets wat brokkelige verkeersvisie aan de orde en de uitvoering daarvan op korte, middellange en langere termijn. Ik wil hier een pleidooi houden voor prioritering van maatregelen die de verkeerssituatie op de brug kunnen verbeteren. Dagelijks moet ik er, zowel met de auto als met de fiets, langs. In de auto met stress vanwege de onoverzichtelijke situatie en de onduidelijke regels. Op de fiets zigzaggend als opgejaagd wild heen en weer over die rotonde. Details zijn hier onnodig. Iedereen kent ze langzamerhand. Ik zou zeggen, gemeente, ik herhaal een vorige spreker, doe hier wat aan. Verschuil u niet achter de nog niet opgeloste situatie rond de Varsenertunnel en de knooppunten en andere onzekerheden. Dit probleem kan, mijns inziens, ook zonder die onduidelijkheid worden opgelost. Hoe dan? Twee dingen. In eerste plaats, maak aan de noordzijde van de brug een rotonde of iets wat daarop lijkt. Ik heb al allerlei figuren gehoord, ovalen en dergelijke, of iets wat daarop lijkt. En laat het autoverkeer vanuit het zuiden dan naar de Koevorderweg Slagenweg rijden of, maar dan alleen personenauto's, naar de Markt Vechtkade die dan eenrichtingverkeer wordt. Gebruik de Julianastraat alleen voor het noord-zuidverkeer, dus ook eenrichtingverkeer. In tweede plaats, maak een fietspad buitenlangs die hele rotonde. Gebruikmakend van het feit dat de brug zo breed is dat er best een stukje van de wandelboulevard af kan. Zo druk belopen is deze niet. Dat komt dan neer op een verlenging van de fietspaden die nu vanaf Den Ham en de Manitoba-rotonde aan weerszijden van de weg liggen. En ook, ja, na jaren kostbaar gesteggel, ook aan beide zijden van de Stationsstraat liggen tot tevredenheid van de verkeersdeelnemers. Die kunnen dan beide worden doorgetrokken tot over de brug en over de rotonde, zonder de noodzaak van malle en gevaarlijke oversteken die er thans zijn. Het geld voor die rotonde, dat kan makkelijk verdiend worden, omdat de begrote bedragen voor het fietsverkeer, die zijn iets boven de miljoen euro, dan geschrapt kunnen worden. Bij dit alles pleit ik ook voor het opgeven van die onzalige shared space filosofie die hier heerst. En in plaats daarvan duidelijke regels en ook de handhaving daarvan, tenminste tot men daaraan gewend is. En als de beroemde Romeinse senator wil ik afsluiten met: overigens ben ik van mening dat de provincie Overijssel de parel van het Vechtdal niet mag blijven opzadelen met het zoveel transitoverkeer als trans. De bekende uitspraak hier, je moet niet trekken aan een dood paard, dat is in ambtelijke kringen een gevleugeld woord geworden. Maar ik kan u verzekeren dat ik in de loop van de tijd veel wonderbare verrijzenissen van dit edele dier heb meegemaakt. En ik roep u dan ook op in deze vasthoudend te zijn. En in dat verband is de verlenging van de Hammerweg bij de Manitoba-rotonde onder de reggen door en achter de campings langs en dan over de weinig gebruikte oude Hammerweg naar de N348... Die verlenging is heus zo gek nog niet. Ik dank u voor het gehoor. Vragen voor de heer De Boer. De heer Mors. Ja, een hele korte die mij intrigeerde over het fietspad wat u over de wandelboulevard of promenade wilde laten lopen. Begrijp ik dan goed vanaf de Danteweg tot aan de Hessel-Mulenbrug? Dat hele stuk? Nergens meer fietsverkeer hoeft te kruisen? De Danteweg? U bedoelt de Stationsweg? Nee. De Danteweg grenst daar volgens mij in mijn optiek niet aan. Nee, maar er loopt wel een fietspad. Loopt er nu aan de zuidkant van de Varsenerdijk. Die houdt op een gegeven moment op. En dan moet je weer als fiets over de Varsenerdijk. Terwijl als je rechtdoor blijft gaan, maar dan ben je illegaal bezig, dan kom je op het voetpad wat ook langs de Vecht komt. Ik heb in mijn oplossing een slinger, zo'n beweging. Ik moet het nu in de lucht doen, ik heb geen plaatjes. Zo'n beweging om die rotonde heen. Dus eerst de autoweg en dan de fietspad eromheen. En verder ben ik niet gegaan in mijn suggesties. Maar ik neem graag andere suggesties over die dan voor verdere aansluiting zorgen. Als dit eerst alles is gerealiseerd, dan zijn we natuurlijk van een heleboel ellende af. Ja, het een zou het ander ook kunnen versterken. Maar
Oké, zeker. Verder geen vragen voor de heer De Boer. Mevrouw Schunselaar, ik zag u over het hoofd. Ja, dat kan. Lengte. ik heb al geprobeerd alles te volgen. En nu had u het over de rotonde bij de brug. Aan de noordkant van de brug. Het is altijd lastig als ik dat niet... Ik heb een kaartje, maar niet alles visueel zo snel kan volgen. Mijn vraag is eigenlijk van... Is er, want u heeft het verder natuurlijk berekend, bekeken, goed bekeken... Is hier voldoende ruimte voor? Ik dacht het wel. We hebben op het moment een geweldig mooie bloemenperk... doorsneden door weggetjes. Dat bloemenperk zou als rotonde beslist net zo fraai kunnen zijn... als het iets kleiner was. Jij probeert me voor te stellen, maar goed, dat komt op een ander moment wel eventjes. Oké. Ik constateer dat er verder geen vragen zijn voor de heer De Boer. Dan mag u uw plaats innemen. En dan mag de heer Vroon namens plaatselijk belang Dalmsholte het woord voeren. Te wille van de versimpeling, dames en heren. In de commissie breng ik maar één punt onder uw aandacht. Dan zouden er meer zijn, maar de belangrijkste gaan maar voorop. Wij hebben ingesproken op de volgende wijze. We hebben geschreven dat wij bepleiten in uw verkeersvisie op te nemen... dat in de zogenaamde fase 3 van de reconstructie van de N348... de ontsluiting van Vilsteren, Gietme en Dalmsholte ter plaatse van de huidige op- en afritten en oversteek bij de Oude Hammerweg op vergelijkbare wijze gehandhaafd blijft, ook bij een tunnel op die plek. Nou, wij dachten, zo'n heldere aanbeveling krijgt de gemeente Ommen zelden op haar tafel, dus die zal wel... 100% worden overgenomen. Uiteindelijk is papier geduldig. En schrijven dat je graag de situatie gehandhaafd blijft zoals die nu is. Op kosten van de provincie is altijd het meest goedkope wat een gemeente zich kan permitteren. Wie schetst onze verbazing en eigenlijk daardoor ook onze verontrusting? Want als er niet gebeurt... wat zo voor de hand ligt, dan ga je altijd meteen denken dat er een dubbele bodem aan de grondslag ligt. Onze verontrusting is dat dat niet wordt overgenomen. Maar wat wordt er wel geschreven? Er wordt geschreven, de voorgestelde oplossingen bij de oversteek Oude Hammerweg komen pas in de derde fase van het project N348 aan bod. Dat wisten we. Vooralsnog is niet bekend of en wanneer deze derde fase wordt opgestart. Dat wisten wij ook. Zodra hier de duidelijkheid over verkregen is, worden de plaatselijke belangen actief meegenomen in het ontwerpproces. Dat vinden wij buitengewoon sympathiek dat dat gaat gebeuren, want dat is bij de huidige tunnel... We hebben deze week begrepen dat de Raad van State het bezwaarschrift heeft verworpen en dat het bestemmingsplan onherroepelijk is geworden. We hebben eerder geschreven dat bij die procedure op gênante wijze de plaatselijke belangen niet meer betrokken zijn geworden. Dus dit is goed nieuws. Maar ik stel toch ter afronding twee vragen aan u. Waarom neemt u niet gewoon op dat de huidige ontsluiting voor Vilsteren, Gietme en Dalmsholte gehandhaafd blijft? Want mocht het zo zijn dat die in de toekomst eruit gaat, dan krijgt u in uw stad alleen maar een extra probleem erbij, want dan moet al dat verkeer of door of rondom Ommen. Want de tweede alternatieve ontsluiting is dan pas bij Lemelenveld. Dat is het grootste probleem. En de tweede vraag is, hoe denkt u
te garanderen dat waar de provincie het inspraakproces leidt over de N348, de plaatselijke belangen daarbij betrokken worden, als zij niet op de hoogte zijn van een helder gemeentelijk standpunt. Nou, dat is eigenlijk, voorzitter, de vraag die ik aan u wilde meegeven. Vragen voor de heer Vroon? Geen vragen. Dan is het buitengewoon duidelijk geweest, voorzitter. Die conclusie is aan u. Dank u wel. En dan nu mevrouw Roels. En zal ik u aankondigen namens de Schuringstraat? Ja, en de Julianenstraat. Ik vertegenwoordig inderdaad de Schuringstraat en de Julianenstraat hier in Ommen. Wij hebben iemand, de heer Rusten, is er langs geweest om handtekeningen te verzamelen. Want we hebben nu handtekeningen verzameld. Omdat het steeds drukker wordt en de mensen gaan steeds harder rijden bij ons in de straat. Het is zelfs zo erg dat wij schatten dat mensen met 70, 80 kilometer af en toe door die straten racen. En dat is echt geen flauwekul. Het begint echt levensgevaarlijk te worden onderhand. Nadat wij dus die handtekening hadden verzameld, hebben we nog niet zoveel gehoord. Dus hebben een aantal van ons ook een aangetekend bezwaarschrift ingediend. Toen wij hoorden dat de Varsenerdijk zou worden afgesloten. Als die ook nog eens afgesloten wordt, dan wordt het nog veel, veel drukker in de Julianenstraat en in de Schuringstraat. Ik ben bij het CDA geweest al maandagavond op een inspreekavond. En er was van die, ik heb toen openlijk gevraagd, wie van jullie rijdt om? Jullie hebben een prachtige rondweg gemaakt zo om. Dat heeft de gemeente gedaan. En toen heb ik gevraagd, wie? Want we zien iedereen gaat vanaf de brug rechtstreeks door naar de Albert Heijn en de Balkenweg op. Er is niemand behalve de voorzitter hier die zei, ik rijd om, dat vind ik plausibel. Maar de meeste van u, ik weet zeker, rijdt niet om, gaan allemaal zo door de Schuringstraat, Julianenstraat. Er wordt steeds drukker, wordt steeds harder gereden. Laatst is er al iemand aangereden op een zebrapad, waar vroeger de AMRO-bank zat. Ik stond met een buurvrouw, Mimi zit daar, 2 dagen, 3 dagen geleden even te praten. En we stonden vlak naast elkaar op het fietspad, even zeggen hoe het was. Heel kort werd er een raampje naar beneden. Nou, wat voor woorden daaruit kwamen, ga ik niet herhalen. Dus ze moesten even voor ons afremmen. Dus dat kon ook al niet meer. Kwam er een vreemde mevrouw langs die we helemaal niet kenden. Die zei, oh, maar het is hier zo gevaarlijk dat u daar durft staan. Zo erg is het bij ons. En het gaat van kwaad tot erger. Dus ik hoop nou eindelijk. Wij, Schuringstraat, Julianenstraat, zijn eigenlijk voor zeker niet het afsluiten van de Varsenerdijk. Dan krijgen we nog veel meer verkeer erdoor. En het eindelijk is handhaven van de snelheid. En het liefst terugbrengen naar 30 kilometer. En ik kan me voorstellen dat de politie en de ambu daar snel doorheen moeten rijden. Dat is echt prima, maar wat hier nu gebeurt is niet oké, is ernstig. Dit was mijn betoog en ik hoop dat er eindelijk iets aan gebeurt, mede namens de hele buurt daar. Daarbij moet ik ook nog zeggen, de Schuringstraat is nog verder. Er zit nog nooit 1 drempel in, dat heeft Julianenstraat dan nog weer. Dit is gewoon, er wordt niks gedaan, er wordt helemaal niks gedaan. De politie ook rijdt gewoon erdoor en er gebeurt niks. En tractoren, het is verboden, prachtig bordje. Vrachtwagens, het is verboden. Ik kom van Hellendoorn, ze steken mooi erin. Of ik kom van die kant, ze steken ene kant in, andere kant uit. Wat hebben ze er te zoeken? Niks. Ze horen het niet, maar er wordt niet gehandhaafd. 1 of 2 keer, dan zien we eens een keer iets voor de rest. Niks. 0. En nu staat er in de verkeersvisie ook politiecontrole met een vraagteken, dan denk ik, nou, begin daar eens mee. Jullie willen graag uit de schulden en alle geld daarvan en jullie zijn rijk. Dat is een heel goed plan misschien. Zet er een grote flitspaal, nog eentje, en jullie vragen het geld ervan, jullie zijn rijk. Opgelost. Dat was mijn betoog.
Vragen voor mevrouw Roels? Heer Mors, D66. Eentje nog, want u zegt nou, het wordt steeds erger. En ja. Heeft u enig idee waar dat door komt? Is dat gewoon mentaliteit van de mensen? Is er iets anders waardoor u denkt dat komt? Kijk, de weg langs de Varsenendijk, zeg maar. Daar gaat volgens mij al wat minder verkeer. Want daar kun je geen snelheid maken. Maar goed, dat is natuurlijk allemaal, dat bedenk je, hè? Dat zou kunnen. Kijk, in een rotonde, die zijn hartstikke leuk. Maar je gaat, ik beken zelf ook, ik rijd vrij snel een rotonde. Dat is eigenlijk een gewoonte. Dus, wat zie je hier ook, als je van hier komt en je gaat de rotonde om, dan gaat je, heppakee, zo, de Schuringstraat, Julianenstraat, daar de brug weer over. Alleen de mensen die weten, in de, dat heb ik zelf ook, want ik woon er wel aan de Schuringstraat, maar als het vakantie is, dan denk je, ik rij wel even om, maar voor de rest, kijk, dan moet ik dus terug. Daar ben ik heel eerlijk in, dan doe ik dat. Maar ik denk zelf, dus de verkeerslichten zijn weg, dus dat is al een ding. En ze racen echt, het is echt zot. Het is echt zot. Want ik kon vroeger ook, maar dan had je de stoplichten, hè? En ja... Er wordt gewoon hard dat gaspedaal ingetrapt. En ik denk, als daar geen handhaving komt, dan wordt dat... Je krijgt nog eens een keer echt hele grote dingen daar, hoor. Grote ongevallen. En dan wordt er misschien gezegd, ja, hadden we maar eerder. Als kalf verdronken is, dempt me de put. Ik denk niet dat het zo werkt. Ga er zelf eens een poosje staan. Ga een kwartier daar staan. Ga eens kijken. Het is zelfs zo dat in mijn keukenkastje... moet ik soms glazen terugduwen. Glaswerk, gewoon wijnglazen. En zo. Dan denk ik, ja, dat hou ik toch niet voor mogelijk. Kom gewoon van dat gedende voor mijn huis langs. Was nooit zo. Was niet zo. Nu wel. Doen we wat aan. Ik constateer dat er verder geen vragen zijn voor mevrouw Roels. Dank u. Dan mag u uw plaats innemen. Ik zal het niet herhalen wat ik zo straks gezegd heb. Dan gaan we nu over tot de behandeling van dat onderwerp. En ik... Dan verzoek ik de ambtelijke ondersteuning hier rechts van mij plaats te nemen. En ik neem dat elke fractie vragen heeft. Ik zie dat niemand... Dan begin ik bij de heer Moerman. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, de verkeersvisie. We hebben net een hele mooie duidelijke inspreker gehad. Laten we beginnen inderdaad met Julianastraat, Schuringstraat. Volgens mij was er ook ooit een plan om het af te waarderen tot 30 kilometer weg. Dat is ooit aan de orde geweest. Een paar dingen. U mag bij de behandeling een motie indienen om dat weer te herstellen. Sorry? U mag bij de raadsbehandeling een motie indienen om de Schuringstraat de 30 kilometer zone te maken. Ja, ja. Prima idee, voorzitter. Dank u wel. Neem me mee. Kijk, u krijgt de handen op elkaar. Even kijken, waar was ik gebleven? Verkeersvisie. Of wat hier de Koevoorder weg van 50 naar 70 vanaf de Hessel-Mühlebrug. Op zich natuurlijk geen probleem mee, want er is natuurlijk inderdaad voor doorstroming. Aan de andere kant hebben we ook nog een onderwerp als het gaat om het lang parkeerplaatsen. En dan heb je wel over een uitrit naar de Koevoordeweg toe. Is dat ook meegenomen en zorgt dat niet, als dat wordt opgedeeld door 70, zorgt dat niet voor zeer onveilige situaties? Wat betreft het onderzoek naar de doortrekking van de Danteweg... Nou, daar hebben wij ook al eerder ons mening over gegeven. Dat wij in eerste instantie, ook in de tweede instantie trouwens, geen voorstander zijn van het doortrekken van de Danteweg. Dus wat ons betreft hoeft daar ook geen onderzoek naar plaats te vinden. Dus die 100.000 euro, die kunnen we ook ons uitstekend besparen. Dan zijn er nog een aantal hele goede maatregelen als het gaat om een lange termijn visie, middellange termijn visie, zoals bijvoorbeeld inderdaad de fietsbrug over de Vecht. Dan kom je ook weer in combinatie met de fietspaden langs de Stationsweg. Dat is zeg maar goed, dat is een middellange termijn. Ontsluiting om op de N36 via de Slagenweg en dan gecombineerd met de Otmansweg en de Arriërveldsweg.
En de globale kosten die daarin meegenomen zijn, is daar dan ook de opwaardering van de Opmansweg en de Arjen Veldsweg meegenomen? Of wat zou dat dan extra eventueel kunnen gaan kosten? Actualisatie, bewegwijzering. Nou, we hadden het net ook al over de gebodsborden en de verbodsborden. Misschien is het goed ook in het kader van de doorstroming daar eens naar te kijken. Als je dan een voorbeeld mag geven van een gebodsbord wordt wel staat, maar wat vaak wordt genegeerd, is vanaf de Zeezeeweg naar de brug toe. Daar staat wel een blauw aanwijsbord dat je alleen rechtsaf mag. Er staat echter niet een verboden voor linksaf. Terwijl dit aantje mag daar niet linksaf. Zorgt vaak voor onveilige situaties, waar mensen toch vanaf de Zeezeeweg linksaf de Stationsweg opdraaien. En zorgt voor heel veel oponthoud. Voorzitter, in de hoofdlijnen, in de eerste instantie, dat was het. De fractie van de LPO, de heer Remmels. Dank u wel, voorzitter. Ja, voorzitter, uiteraard hebben wij ook kennis genomen van de verkeersvisie. Los dat er inderdaad heel veel goede zaken in staan, ja, focussen we meestal inderdaad op de zaken waar we nog vragen over hebben of waar we wat minder warme gevoelens bij krijgen. En een aantal zaken blijven toch terugkomen. Door de inspreker werd het al genoemd, maar ik had het ook al op papier staan. De hele fietsafwikkeling bij de Hesselmullenbrug, waar opnieuw geld wordt gevraagd. Denk ik inderdaad, en als LPO hebben we dat al vanaf dag 1 gepleit voor een rotonde bij die brug. En dan denk ik dat er heel veel problemen opgelost zijn. En als we het toch hebben over zaken van wat we zouden willen, los van het feit of we de financiën hebben en of het realiseerbaar is, zouden we die toch wel heel graag opgenomen zien in die verkeersvisie. Dus we horen graag van de wethouder waarom dat niet het geval is. De N36, mijn buurman zei het ook al. We hebben in de vorige bijdrage al aangegeven dat wij daar voorstander van zijn. Maar we hebben altijd begrepen dat de kans op realisatie erg klein is, vanwege alle partijen die daarbij betrokken zijn en de korte afstand tot de rotonde. Desondanks wordt ons toch gevraagd om geld beschikbaar te stellen. En we gaan ervan uit dat de wethouder geen geld over de balk gooit. Dus zal het ergens toe leiden. Hoe schat de wethouder dan deze kansen in? En waarom wil hij daar nu mee beginnen? Hoe groot zijn dan de kansen op succes? Omdat we tot nu toe eigenlijk alleen maar gehoord hebben dat dat een moeilijk haalbare kaart is. Het volgende punt is het ingang van het sportpark. Ook daar is in het verleden, ook al onder uw voorgangers van de wethouder, een aantal keren over gesproken. Ik kan uit ervaring vertellen dat we als inwoners toen de tijd van de Willem van der Veldenstraat op papier een redelijk harde toezegging hebben gehad dat zo gauw de grond op het sportpark in het bezit zou zijn van de gemeente. Dus het hele terrein, want dat was toen nog niet het geval. Toen het sportpark is aangelegd, dan was de achterste gedeelte naar de Arjen Veldsweg was nog privé-eigendom en geen eigendom van de gemeente. Dat zo gauw dat rond zou zijn dat het sportpark, dat de ingang van auto's in ieder geval aan de kant van de Arjen Veldsweg zou komen. De brieven zijn nog zeker beschikbaar als dat nodig is. Die grond is gerealiseerd, dus wat ons betreft staat niets verplaatsing meer in de weg. Waarom dan toch nog steeds uitstel van de ingang van het sportpark? De voordelen van het doortrekken van de Danteweg. Ook daar hebben we al eerder van aangegeven dat we dat een groot vraagteken. Dus als een groot vraagteken zien, we zien eerder aanzuigende werking dan een ontlasting. Daarbij ontstaat in onze optiek misschien ook nog wel een gevaarlijke kruising waar we vervolgens weer van alles voor moeten doen. We willen daar ook nog de sporthal uitbreiden. Het kindplein komt er in de buurt. De weg komt vlak langs het Vegdalcollege te lopen, waar ook nog een sportveld gepland is. De logica ontbreekt ons. Maar misschien kan de wethouder ons uit de droom helpen waarom die er dan toch zou moeten komen. En tot slot in onze eerste bijdrage. De vegkade mag natuurlijk niet helemaal ontbreken. Want ook daar is al het een en ander over gezegd. We blijven uitgangspunt van het shared space model. Als het goed is uitgevoerd, denk ik dat het prima moet kunnen. Er wordt nu gekozen voor een groeimodel met behulp van de werkgroep. Op zich lijkt dat heel mooi. In ieder geval is er dan wat meer betrokkenheid en hopelijk draagvlak. Toch ziet de LPO graag op korte termijn, en dat is voor het komende toeristenseizoen, wel een aantal maatregelen die het voor voetgangers en fietsers aantrekkelijk en veilig maken om in ons centrum te verkeren. Fase 1 wordt daarvoor genoemd. We zouden graag van de wethouder horen welke maatregelen concreet uit fase 1 nog voor het seizoen gerealiseerd kunnen worden, behalve het instellen van de werkgroep, want dat zal wel lukken. Maar we zien graag meer dan dat voor het komende toeristenseizoen. Tot zover de eerste termijn, voorzitter. De heer Wint namens de ChristenUnie. Voorzitter, dank u wel. Ja, ook de ChristenUnie heeft kennis genomen van de verkeersvisie.
We hebben daar ook een aantal vragen over. En de eerste vraag is wat ons betreft één over de procesgang. Want wij merken nu dat een beetje het feit dat we nu de visie en het bijbehorende uitvoeringsprogramma eigenlijk gezamenlijk behandelen, dat het eigenlijk het zicht op de verkeersvisie een beetje vertroebelt door alle discussies en meningen over het uitvoeringsprogramma. Dus de vraag is eigenlijk of we volgende keer misschien dat apart kunnen behandelen. Dan een vraag over de situatie op de brug, want dat gaat over de fietssituatie. Daar wordt 50 mil voor gereserveerd om daar nog weer problemen op te lossen. Wij vragen ons wel een beetje af waar nu het eind blijft. Want nou ja, na de miljoenen voor de IROS en de 250 mil voor de trillingshinder, nu nog een keer weer 50 mil voor de aanpassing van de fietspaden, vragen wij ons af waar is het eind. Dan een vraag over het enkelzijdig dubbele fietspad op de Stationsweg. Ik weet volgens mij dat er destijds behoorlijk wat fracties voorstander van waren om dat direct al te realiseren. Er is ons toen altijd voorgehouden dat het niet veilig was en qua ruimte ook niet kon. En dat zat dan met name op het stukje net vanaf deze kant gezien, net voorbij Ekkelenkamp. Dus wij vragen ons af, waarom is die situatie dan nu ineens anders? Op zich vinden we het dus wel een goed plan. En als we dan kijken naar de redeneringen die gevolgd wordt bij het fietsen in het centrum, namelijk dat het toch al gebeurt en dat je dus toch dan heel makkelijk gewoon kunt realiseren, dan vragen wij ons af van, nou ja, waarom doen we dat dan niet gewoon? Dan hebben we nog een opmerking over dat wij eigenlijk wel de relatie zien tussen het doortrekken van de Dantenweg en de oplossing die bij Varssen gekozen wordt met betrekking tot de N340 en de N48. En ja, daar kun je heel veel over zeggen en heel veel over vinden, maar zolang gewoon nog niet duidelijk is wat er nou exact voor oplossing gekozen wordt daar, heeft dat wat ons betreft nog niet zo heel veel nut. Dus wij zijn eigenlijk heel benieuwd naar de stand van zaken nu rondom het knooppunt bij Varssen. En als laatste willen we opmerken dat de zogenoemde fietsschakels nogal wat geld kosten. En wij dachten dat het ophalen van een paar schakels bij de fietsenmaker een stuk goedkoper zou zijn. Voorzitter, tot zover. De heer Dunnewind namens het CDA. Dank u wel, voorzitter. Ik zou bijna willen zeggen, als CDA hebben we geen kennis genomen van dit document, maar dat gelooft niemand. Dus dat zeg ik dan ook maar niet. We hebben ook inderdaad het document goed bestudeerd. En eigenlijk vinden we het wel erg lang voor een visie. Een visie waarbij ook tevens de uitvoering nog eens links en rechts door elkaar heen loopt. Dat maakt de overzichtelijkheid er niet beter op en roept het gevaar op dat er vooral over de eventueel te nemen maatregelen wordt gesproken. En dat blijkt nu eigenlijk ook alweer wat mij betreft. Wat het CDA nog wel een aantal vragen, een stuk of 11, dus het duurt wel even, maar ik ga ze toch allemaal bij langs. Vraag 1. De verkeersvisie is enerzijds gericht op de economische doorstroming van het verkeer en anderzijds richt het zich op de leef- en woonomgeving en de recreatie. Wat ons opvalt is dat het document op twee gedachten hinkt. Enerzijds is de auto het belangrijkste vervoermiddel en tegelijk aan de andere kant gaan we inzetten op de fiets als een belangrijk vervoersmiddel, zoals dat in het GOP staat weergegeven. Welke keuze maken we nu? Waar gaan we nu echt voor? En in hoeverre is die keuze dan leidend in de te nemen maatregelen? De tweede vraag die we hebben, wat zijn de uitgangspunten waarop deze visie is gebaseerd? Zodat we als raad de te nemen maatregelen in de toekomst hierop kunnen toetsen. De derde vraag, het CDA kan zich niet vinden in alle voorgestelde maatregelen van het uitvoeringsprogramma. In punt 3 van het raadsvoorstel wordt de raad gevraagd de visie en het uitvoeringsprogramma vast te stellen. Daartegenover staat in het uitvoeringsdocument aangegeven dat de maatregelen niet in beton gegoten zijn. Ook het raadsvoorstel roept er ook iets over. Dus de eerste vraag die we daarover hebben, zetten we onszelf
gezien de economische en ook maatschappelijke ontwikkelingen niet in een keurslijf, door nu ook helemaal in te stemmen met, met het voorliggende uitvoeringsprogramma. Is de wethouder het met ons eens dat het beter is om punt 3 van het raadsvoorstel uit elkaar te trekken, door de visie vast te stellen en kennis te nemen van het uitvoeringsprogramma, waardoor meer flexibiliteit ontstaat? Hoe verhoudt het genoemde in punt 3 van het raadsvoorstel zich ten opzichte van wat genoemd staat in het uitvoeringsprogramma? Dan bedoel ik met name op iets wat in beton gegoten is of niet. Hoe worden de prioriteiten bepaald? Welke criteria zijn dan van toepassing? Hoe gaan we hier in de toekomst in procedurele zin mee om? Hoe wordt of blijft de Raad hierbij betrokken? Wordt dit ook meegenomen in het op te stellen overdrachtsdocument voor de nieuwe Raad 2018? Het lijkt nog ver weg, maar voor het weet is het zover. De volgende vraag die we hebben is: in het raadsvoorstel bladzijde 3 onder risico staat weergegeven dat indien de Dantenweg niet verlengd wordt, dit kan betekenen dat de visie herijkt moet worden. Wat betekent dit voor deze visie als dit het geval zou zijn? Knooppunt Varssen gaat heringericht worden. Hoe die er precies uit komt te zien is nog niet helemaal bekend. Ook is het niet bekend welke effecten de aanpassing van dit kruispunt gaat geven op de verkeersstromen naar de Vechtkade. Lopen we niet het risico dat we maatregelen aanpassingen gaan doorvoeren die achteraf niet nodig blijken te zijn? Met andere woorden, lopen we niet voor de muziek uit met betrekking tot bepaalde maatregelen. De zesde vraag die wij hebben. Het CDA is blij met de in het document genoemde zaken met betrekking tot duurzame mobiliteit. Wat het CDA zich afvraagt of de voorgestelde maatregelen voldoende zijn om ook invulling aan dit thema te geven. En wel zo dat dit ook daadwerkelijk van de grond komt. En hoe zorgen we voor blijvende actualisatie met betrekking tot dit thema? De prioriteit ligt op het centrum van Ommen. Hoe zorgen we ervoor dat we net zoveel aandacht houden voor het centrum, maar ook voor de kernen en de buitengebieden? Een paar voorbeelden, voorzitter. En dat is echt niet limitatief. We hebben vanavond Hessenweg West voorbij horen komen. Er zijn verwachtingen gewekt door de provincie. Gaat de wethouder nog in overleg met de provincie om eens over dat soort verwachtingen nog eens te spreken? En daarnaast is de vraag nog aan de wethouder. Ziet de wethouder mogelijkheden dat de gemeente door middel van bijvoorbeeld cofinanciering dit alsnog, de ongelijkvloerse kruis, alsnog voor elkaar te krijgen? En ook de op- en afritten Damsel zijn vanavond ook al voorbij gekomen, voorzitter. Ook dat is iets wat, denk ik, voor de kernen van levensbelang is, maar ook niet alleen voor de kernen, maar ook voor het centrum, want het heeft een effect op elkaar. En is de voorzitter, of is de wethouder van plan om dit mee te nemen, ook vast te leggen in de verkeersvisie, zoals de inspreker dat ook heeft gememoreerd? De volgende vraag is: in het document wordt gesproken over een onderzoek naar de Lus, Haarsweg, Strangeweg. Wat is de reden dat dit onderzoek nodig is? Zie je hiervoor ook het antwoord in vraag 27 van de zienswijze in het najaar 2016. Daar staat weergegeven: nut en noodzaak van de keerlus is aangetoond in het verkeersonderzoek naar de effecten van de doortrekking van de Haarsweg. Deze lus verbetert de circulatie van het vrachtverkeer op het bedrijventerrein, ontlast de Strangeweg en vermindert het sluifverkeer door de Strangen. Tot zover. De gereserveerde 10.000 euro zet het CDA dan liever in voor bijvoorbeeld benverharding in het buitengebied. Puntje veiligheid. In het kader van leefbaarheid en welzijn van ons allemaal is dit een belangrijk thema in de volle breedte. Volgens de visie zetten we vooral in op handhaving en educatie. Er zijn door de tijd heen regelmatig klachten over het gedrag van onze weggebruikers. Men rijdt veel te hard, we hebben het vanavond gehoord, de Scheuringstraat. Men laat de regels aan de laars. Denk bijvoorbeeld aan Hessenweg West, de verplichte fietspad waar men gewoon overheen reest. Vrachtauto's in het centrum. Handhaving, dat is iets wat dan ook daadwerkelijk moet gaan gebeuren. En dat vindt vooral plaats op doorstroomwegen, terwijl de veiligheid meer gediend is bij handhaving op erftoegangswegen. Veiligheid ook in infra, dat is van ondergeschikt belang. Dan kom ik toch weer terug op het kruispunt in Varssen. Ook daarin is de veiligheid gediend dat we daar ook gericht daadwerkelijk naar kijken en blijven kijken en ook gaan doen, wat mij betreft. Hoe gaan we ervoor zorgen dat we hetgeen we beogen ook daadwerkelijk gebeurt? Hoe gaan we het gedrag van de weggebruikers effectief beïnvloeden?
In het document wordt regelmatig gesproken over het monitoren van bijvoorbeeld verkeer op de Slagenweg, Schuringstraat, Julianenstraat, sluifverkeer op de Hessenweg. Er wordt gesproken filsteren om een kanaal en in voorkomend geval nemen we eventueel maatregelen. Bijvoorbeeld de aanleg van een tunnel bij de Aldi. Hoe en wanneer wordt de Raad op de hoogte gehouden van de uitkomsten van deze monitoringen? Wordt het verkeer op de Schuringstraat ook gemonitord? In het uitvoeringsdocument bladzijde 18 en vraag 4 van de zienswijze staat namelijk alleen de Julianenstraat genoemd en worden eventuele maatregelen ook alleen op de Julianenstraat doorgevoerd. En heeft het ook betrekking op de Schuringstraat? Laatste vraag, voorzitter. Goede bewegwijzering is essentieel om het verkeer zoveel mogelijk in juiste banen te leiden. Kan de wethouder aangeven of de actualisatie van de bewegwijzering voor deze zomer een feit is? Zonder limitatief te zijn, nog een aantal richtingen richting de portefeuillehouder. Wat het CDA betreft, tracé fietssnelweg langs de Koevoordenweg, is de vraag of dat daar exact langs moet. De fietsbrug over de Vecht mag er wat het CDA betreft uit. De wassende dijk van gebiedsontsluitingsweg naar erftoegangsweg, afhankelijk van de kosten zeggen wij dan, 1 miljoen, kunnen we als CDA wel andere prioriteiten bedenken. Auto te gast op de Vechtkade en dan als zodanig ook inrichten. Als we nu naar de Vechtkade kijken, dan zien we een soort rijbaan. Als we de beleiding weghalen, wat ziet het er wellicht anders uit? Neem maatregelen die nodig zijn voor de verkeersveiligheid van voetgangers en fietsers. Bijvoorbeeld kan nog eens op Schiphol, als je daar een fietspad over wil steken, dan gaan er één keer lampjes in het wegdek die gaan flikkeren, branden. En dan weet je inderdaad dat je bij een zebrapad of je op een overstekpad voor fietsers komt. Kan helpen om de verkeersveiligheid te beïnvloeden. En last but not least, voorzitter, als een voorloper, dan te weg, wat ons betreft geen onderzoek. Dank u wel. De heer De Jonge van de VOV. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, voorzitter, een van de insprekers die gaf al een kwalificatie aan het stuk. En ik moet zeggen dat wij het ook een wazig stuk vonden. In ieder geval het besluit zoals het voor ligt. Want je moet je er goed doorheen worstelen om ook het samenhang te kunnen vinden. En de samenhang moet in mijn optiek juist hetgene zijn wat we in deze verkeersvisie willen bereiken. Ja, voorzitter, ook als je naar de insprekers luistert... zijn wij te prooi gevallen aan besluiten vanuit de provincie. Maar ik moet ook constateren, voorzitter, dat in deze raad en voorgaande colleges wel heel erg meegelopen hebben met besluiten vanuit het college van de provincie, de gedeputeerde staten. We zijn nu afhankelijk van hetgene van de herbesluiting over de herwaardering van de N34 en de zaak bij de vastende viaduct. En voorzitter, om daar maar te beginnen. En dat gaat over die ondertunneling en een aantal andere fracties. Je hebt het ook al aangegeven. We hebben in de vorige raadsvergadering hier over dit onderwerp hebben we unaniem opdracht gegeven aan het college om hiermee aan de slag te gaan. En met GS in gesprek te gaan om ervoor te zorgen dat die ondertunneling komt. Er zijn een aantal raadsbrieven geweest waar ik vind, en ik hoorde een van de insprekers ook over zeggen, dat wij... of u als college zich wel heel erg snel geschaad hebt achter het besluit van de provincie om daar een oversteek te maken met een tussenplek erin. In mijn optiek zou er veel meer druk opgevoerd moeten worden. En ik zou ook aan de gemeenteraad willen vragen van als zij dat met ons delen om daar een ondertunneling aan te leggen. En de vraag aan het college is van in hoeverre heeft u de druk opgevoerd? Welke mogelijkheden zijn er nog? En wat kunnen wij nog bereiken? Voorzitter... In het stuk, daar zitten een aantal voorstellen in waar wij van zeggen van dat voldoet niet aan bronbestrijding. Want bronbestrijding begint in onze optiek, en dat is ook al aangegeven door vorige fracties, bij de Vastende Dijk, de Markt en de Vechtkade. Want we spreken van de huiskamer van Ommen. Ik ben blij dat mijn huiskamer niet zo rommelig is als de huiskamer daar, waar tractoren, vrachtauto's... doorheen denderen en je van de sokken rijden. Voorzitter, wat ik mis in het stuk is in ieder geval de zaken die wij in de commissievergadering waar we het hebben gehad over de verkeersvisie als raad hebben aangegeven. Van in ieder geval een tijdelijke oplossing voor de overlast van Vastende Dijk, Markt en de Vechtkade. Om te voorkomen, dus daar zit ook een stukje handhaving aan vast, dat vrachtverkeer en landbouwverkeer daar met grote snelheid overheen rijden en dat er geen sprake meer is van share sprays. De maatregelen om ervoor te zorgen dat de voetganger weer te gast is op dat stukje. En de maatregelen bij de
Vechtbrug, de Hessenmuurbrug. Dat hebben we ook een aantal keren al aangegeven. Een van de insprekers gaf het programma, dat staat ook in ons verkiezingsprogramma, dat wij grote voorstander zijn om de aanleg voor de aanleg voor een halve rotonde. Ik begrijp dat er heel veel financiën voor vrijgemaakt moeten worden. En ben ook nog op zoek van waar de tijdelijke oplossing is voor de overlast daar. Ik herinner me nog, en ik heb ook een stukje teruggekeken wat er in de commissievergadering bij de behandeling van de conceptverkeersvisie door de wethouder is gezegd. Want ook daar is aangegeven dat er overlast is bij de Vechtbrug. En de wethouder, portefeuillehouder, die gaf aan, oh, het valt best mee, want ik rij regelmatig vanuit het gemeentehuis over de Vechtbrug in die richting en het is minder dan er door u geschetst wordt. En ik vraag me af, voorzitter, en ik hoop dat de portefeuillehouder daar een antwoord op kon geven, of die daar nu nog steeds zo tegenaan kijkt. Want voorzitter, want als je kijkt naar het doortrekken van de Danteweg, daar zijn wij zeker geen voorstander van. Omdat het doortrekken van de Danteweg zal het probleem alleen maar vergroten. En wij blijven en vragen ook aan de wethouder de maatregelen om te doen aan bronbestrijding in het centrum van Ommen, zodat het weer een huiskamer gaat worden. Dan zou je die 100.000 euro die je nodig hebt voor onderzoek te doen voor doortrekken van de Danteweg, zou je kunnen gebruiken, zou ons voorstel zijn, voor het aanpassen van de verkeerssituatie Kievietstraat, Danteweg, Schevel-Roosstraat, waar dadelijk een mooie sporthal zal komen te staan en waar ook de lagere scholen komen te zitten. Voorzitter, ja, als het dan gaat over de opwaarderen van de koe voor de weg, zijn we grote voorstander van. Want we denken dat het van 50 naar 70 kilometer het verkeer van zuid naar west en andersom dat zou bevorderen. Als je daar een snelle doorstroming hebt, dan bevordert het verkeer om die weg te kiezen. Voorzitter, en graag zou ik weten van wat er gaat gebeuren voor het bedrag wat in het stuk staat voor, om het fietsen in het centrum weer toe te staan. Want er staat volgens mij 8000 euro in het stuk. En wat gaan we daar nou precies voor doen? Want volgens mij een paar borden plaatsen zou wel iets goedkoper kunnen dan die 8000 euro. En eigenlijk geldt dat ook hetzelfde voor de opwaardering van de koe voor de weg. Daar is ook 8000 euro voor begroot. Mijn vraag is van wat gaat u voor die 8000 euro doen? Verkeersborden, beleiding. Daar zouden we graag een onderbouwing voor hebben. Ja, voorzitter, de lus van de Strangeweg. In mijn belevenis is er hier in de Raad en ook door middel van insprekers toen de tijd werkgroepen aangegeven dat de lus op de Strangeweg een must zou moeten zijn. En ik vraag me af waarom daar nu weer een extra onderzoek voor moet komen. Ik zou zeggen van laten we dat gewoon uitvoeren. En in mijn belevenis hebben we dat ook de indruk achtergelaten bij de bewoners daar dat die er zou komen. Voorzitter, de verbetering van de fietsinfra op de Hessenmuidenbrug. Ook daar zouden we graag wat een duidelijke uitleg van willen hebben hoe het nu weer nodig is om daar ook nog eens een keer weer 50.000 euro in te pompen. Volgens mij gaf de ChristenUnie-fractie het ook al aan. In het verleden hebben we daar behoorlijke bedragen ingestopt voor de aanleg. Toen voor heraanleg van de fietspaden, dat heeft toen ook al 80.000 euro gekost. 2,5 ton voor het aanpassen van het wegdek en nu weer 50.000 euro. Nou, volgens mij zei de collega van de ChristenUnie al het einde is zoek en hoe moet het daar verder? Ook hier geldt in optiek van de fractie van de VOV dat aanpassing van de situatie Julianenstraat, Hessenmuilenbrug, Koe voor de Weg en rechtsaf Markt Vrechtkade, dat al aan bronbestrijding doet. Voorzitter, tot slot, want ik ben één ding vergeten. En daar waar het gaat over dat overleg met de provincie om een aantal dingen te bereiken. Want het kan toch niet zo zijn, want ik moet constateren dat in de provincie er een coalitie gevormd is van een aantal partijen die ook hier terugvinden in de coalitie in deze gemeenteraad. Dat er geen mogelijkheden zijn om de druk op te voeren naar de coalitie in Zwolle om ervoor te zorgen te dragen dat er een aantal van de wensen die wij hier als gemeenteraad en die ook de bewoners hebben, dat die uitgevoerd worden. Tot zover eerste termijn. Het woord is aan de heer Mors van D66. Dank u, voorzitter. Er is al een hoop gezegd, maar laat ik ook een keer een compliment geven. In de verkeersvisie staat ook iets over openbaar vervoer.
De vraag is alleen, welke invloed hebben we erop? Want het gaat voornamelijk over het spoor. En ik dacht niet dat wij over het spoor gaan. Maar er zijn toch nog een paar dingen die ik naar voren wil brengen. Twee punten die mij en ons in ieder geval zorgen baren. Dat is de Danteweg. Ja, 100.000 euro, laten we daar wat anders voor doen in plaats van het onderzoek. En de N36, het is ook al eerder gememoreerd. Ja, de kans dat het ooit eens een keer zo ver zou komen is ook nagenoeg nihil. Dus ook daar zouden we een 100.000 euro kunnen besparen. Als ik dan ga kijken, wat heeft nou echt de hoogste prioriteit? Dat is dan uiteraard de vechtkade Varsenerdijk heeft echt de hoogste prioriteit. Ik moet ook zeggen, ik was heel erg blij dat er ook een klankbordgroep dan komt. Zodat in ieder geval er wordt geluisterd naar degenen die daarmee te maken hebben. Maar aan de andere kant, ik zie ook, en dat heeft tot gevolg waarschijnlijk dat er dan ook wat minder verkeer overheen zou komen. De overname van de Varsenerdijk voor 1 miljoen. Volgens mij kunnen we daar ook veel beter leukere dingen mee doen. Waar ik nog wel een vraag nog meer over heb, is de venstertijden voor het laden en lossen. Wat willen we daarmee bereiken? En is daar ook al mee gesproken met de winkeliers? Is daar draagvlak voor? Ik vraag het me af. De monitoring van de Schuringstraat, daar staat ook 4.000 euro voor gepland. En we hebben van de inspreker hebben gehoord dat dat 15 minuten kost. Dus dan zijn dat hele dure monitoringsuurtjes. En dan, wat hadden we dan nog meer staan? De kruising van de Danteweg en de Kievitstraat. Ja, dat is een kruising wat gevaarlijk zou kunnen zijn. Maar is er ook nagedacht om een fietspad, en dan met name voor straks de sporthal en het kindplein, om die aan de noordkant van de Chevalrouwstraat te leggen, zodat de fietsers vanuit de Dante niet over die kruising hoeven, dus ook dan geen gevaar hebben. Als we dan toch hebben over fietspaden. Mijn vrouw gaat regelmatig op de fiets vanuit de Dante eigenlijk langs de Vecht naar het centrum toe. En die is dan eigenlijk altijd burgerlijk ongehoorzaam door het huidige voetpad te pakken, zodat ze niet twee keer nog de drukke straat hoeft over te steken. Nou, als dat nou gelegaliseerd gaat worden, ook met een bordje voetpad, fietspad, dan zal dat een hoop ellende schelen. Dan zagen we ook nog staan de evaluatie van de blauwe zone voor 10.000 euro. En waar moet dat toe leiden? Want we hebben hier in de raad al afgesproken dat we in ieder geval geen betaald parkeren zouden doen. Dus wat, ja, als daar wat uitkomt uit die 10.000 euro, wat doen we daar dan mee? Kan dat? En uiteraard ook, als we het toch hebben over blauwe zone en parkeren, zou ik graag ook willen horen van de portefeuillehouder dat de toezegging ook aan de winkeliers in het centrum voor het aantal parkeerplaatsen, dat gehandhaafd blijft. En misschien dat er wel gekeken zou kunnen worden naar het aantal afgegeven parkeervergunningen. Want als ik nu door het centrum loop, dan zie ik nou heel veel auto's met een parkeervergunning staan. Terwijl die parkeerplaatsen eigenlijk bedoeld zijn voor de passant, het winkelende publiek, om de goederen in te kunnen laden. Het is al eerder genoemd, het toestaan van fietsen in het centrum. Waarom moet dat 8.000 euro kosten? Want het is eigenlijk alleen maar het formaliseren van de huidige praktijk. Ik zou eerder 8.000 euro willen besteden aan het demotiveren. Nou, er is al voldoende gezegd, dacht ik, over de Varsen naar het viaductje en de overgang bij Varsen. Dus ik ga u daar niet mee bemoeien, maar u begrijpt mijn mening. Meneer Morris, als u met de trein reist, dan gaat u over het spoor. Het woord is aan mevrouw Schunselaar. Of je kunt ook met de auto over het spoor. Maar dan kom je aan de andere kant van de spoorlijn. Wat jij wilt. Dank u wel, voorzitter. De verkeersvisie tot 2030. Begrijp best, het is een hele lange periode. Als ik eerst even kijk naar het
naar het raadsvoorstel, daar is eerder ook al over gesproken. In het raadsvoorstel zijn wat dingen, staan wat dingen die wij gewoon niet helemaal begrijpen. Want als ik het raadsvoorstel zie, dan zeggen we gewoon ergens, staat eigenlijk het voorstel, is dus van, als wij dus het raadsvoorstel gaan volgen, straks in de raad, dan betekent, zou dat ook kunnen betekenen, dan hoor ik graag een reactie van de portefeuillehouder, dat wij ook accorderen alle voorliggende plannen. Zou ik graag een reactie op willen hebben. Want als we dat zouden doen, dan zouden we volgens ons vastzetten op ontwikkelingen in de toekomst. Maar ook op financiële ontwikkelingen, plussen en minnen en ook op voortschrijdende inzichten. Dus graag daar meer helderheid over. Het is al eerder gezegd, we hebben een visiedeel en een uitvoeringsdeel. Het loopt een beetje in elkaar over. Het is daarom ook lastig te lezen, maar ook lastig om te volgen. Pak een paar punten eruit. De aansluiting op de N36. Dat is voorgesteld om een onderzoek na te doen. Mijn vraag is eigenlijk, is dat wel realistisch? Want in onze beleving is het zo, en ik dacht dat ook iemand anders dat al gezegd heeft, dat dit niet zou kunnen, daar een aansluiting te krijgen. Ik hoor daar graag een reactie op. Dan staat ergens in het stuk ook dat fietsen in het centrum toegestaan zou moeten zijn. Nou, ik snap best dat het voor mensen die moeilijk ter been zijn handig is als je met de fiets, met je fietstassen ergens naartoe kunt om je boodschappen te doen. Maar we zouden toch wel willen pleiten om eens heel goed te kijken of dat wel in alle straten kan. Want ik pak bijvoorbeeld de Brugstraat, het lijkt mij gewoon lastig daar. Er zijn ook zaken in, en dat wordt al gezegd, ja, daar is nu geen geld voor, maar we zouden het begrotingssaldo daarvoor kunnen gebruiken. Dan onze vraag is eigenlijk, wat is daar al uit gepland? Hoe groot zal dat begrotingssaldo uiteindelijk zijn? Met andere woorden, rekenen wij ons eigenlijk nu nog niet rijk. En dat is eigenlijk het hele stuk, is met vaak met initiatieven, met voorstellen, wat dan ook door spectrum. En ja, maar wacht eventjes, kan dat wel? Hè? 2017, maar ook straks in het vervolg. Want het wordt in het raadsvoorstel staat ook straks in te stemmen met de financiële consequenties, ik pak even letterlijke tekst, van het uitvoeringsprogramma en deze mee te nemen in de eerste BRAP. Bestuursrapportage 2007 en in de kadernota 2018. Dat lijkt ons nu een beetje prematuur. Dan kom ik op de korte termijn maatregelen die al uitgewerkt zijn in het concreet jaarplan 2017 en in het globale plan 2018-2019. En er staat er weer in, weer een en ander afhankelijk van de door te lopen processen en financiële consequenties. Ik heb het gevoel dat we hier op een gegeven moment in een spagaat komen. En ik zou ook van de portefeuillehouder graag de mening hierover willen horen. Want als wij dus die verkeersvisie volgen en zeggen van ja, dat en dat en dat zouden kunnen gaan gebeuren, maken wij dan de inwoners van Ommen niet blij of verdrietig met zaken die we misschien moeten terugdraaien. Dus ik wil daar graag helderheid over hebben. In de beleidskeuze staat ook bij punt 6 het sluipverkeer weren en het fiets- en autoverkeer scheiden. Dus vrijliggende fietspaden in het hele buitengebied. Ja, dat vind ik gewoon een utopie. Lijkt mij gewoon heel lastig, maar ik hoor graag de wethouder, portefeuillehouder hierover zijn mening. Of dat ook of de bedoeling is geweest om dat in heel Ommen zo te doen. Dan nog een punt is het venstertijden van laden en lossen. Nou, ik zeg op zich prima. Er is ook al een vraag gesteld over de kosten hiervoor. Maar in principe prima. Maar dan wel graag in overleg met de OVO en HVO. Ook graag de partijen, de vertegenwoordigers van het Veilig Verkeer Nederland, van het OVO, Fietsersbond, OVO en HVO, betrekken in de klankbordgroep voor de verlagen van de verkeersintensiviteit op de Vechtkade. Dus de horeca en de winkeliers ook. Dan lees ik verder ook iets over het scheiden fiets- en autoverkeer op de Nieuwe Hammerweg, Beerzenweg en Zwarteweg.
dan zouden vrijliggende fietspaden komen. Hoe realistisch is dat? Ook hier weer maken we mensen niet blij, inwoners niet blij, met misschien een halfdode mus. De lus Haasweg te Strangen, daar is ook vanavond iets over gezegd. De Haasweg, Strangenweg, ik kan het verkeerd hebben, maar volgens mij is dat een gepasseerd station. En waarom moet daar toch weer onderzoek naar met alle financiële consequenties van die? De doortrekking van de Danteweg, ja, daar verschillen de politieke partijen over. Wat de VVD-fractie betreft, daar mag onderzoek naar gedaan worden, maar dan wel in het totale geheel. Van ook de situatie bij de Kievietsweg, et cetera, et cetera. Dan de doorsteek bij Varssen, waar vanavond een hele heldere uiteenzetting over gedaan is. Nou, de VVD-fractie deelt ook die zorgen. We hebben er vanmiddag ook actie op ondernomen. Ik zou toch de wethouder willen verzoeken om met klem nog eens richting Zwolle te gaan, provinciehuis te gaan. En gewoon kijken, wat is hier nou gerealiseerbaar? Want we mogen niet in de situatie komen, wat we ook hebben gehad bij Beerzen, dat we uiteindelijk toch daar een verkeersmaatregel uiteindelijk hebben gerealiseerd. Na heel veel vijf en zessen. Het was niet de ondertunneling die we graag wilden, maar er is iets gekomen. Dit zijn in eerste instantie de opmerkingen die de VVD-fractie heeft. Dank u wel, voorzitter. Wethouder, de cursus is uitgeschreven. Hij heeft veel opgeschreven. En zijn beantwoording volgt nu. Voorzitter, dank u wel. Mijn conclusie is dat er ontzettend veel technische vragen zijn gesteld. Ik kan de kont tegen de krip gooien en zeggen, die ga ik niet beantwoorden, want de afspraak is een andere. Ik kan ook een poging doen om, voor zover ik dat kan, die te beantwoorden en de beantwoording aan de heer Vlug over te laten, aan Sandro Vlug. Ik kies daar maar voor. Maar ik denk, gezien de veelheid aan vragen en de verschillende standpunten, dat het mij wijzelijk is dat ik nu alvast mijn voorstel zal poneren. Namelijk dat we een matrix maken waarin we de voorgestelde maatregelen opnemen en dat per fractie kan worden aangegeven wat men wel of niet realistisch vindt. Dat we dat samen met de Griffie gaan verwerken in een eindresultaat, zodat we dan heel helder hebben. En dat kan niet binnen 14 dagen, dus dan halen we de raadsvergadering van deze maand niet. Maar dat we in ieder geval in mei met een tussenstap helder hebben waar wel en waar geen draagvlak voor is. En dan begin ik met bijvoorbeeld Varssen. Ik bespeur hier een breed politiek gevoel dat men vindt dat, gezien de beelden die men heeft er bij Varssen, bij de oversteek Hessenweg West, iets zou moeten gebeuren. Mag ik u er dan, het is heel flauw, maar wellicht wel terecht, u erop wijzen dat u het momentum erg lang geleden aan u hebt voorbij laten gaan. Namelijk dat u de fracties in de Staten niet hebt bestookt vanuit het Varssense. Nou, kennelijk hebben sommigen dat wel gedaan, maar dan is het effect geweest dat de Staten zich daar niets van aan hebben getrokken. Want ik ben bij de vergadering geweest waarin het voorstel werd gedaan om nog eens wat mee terug te nemen. En het enige wat eruit kwam was een plusvariant. En dat is dan afhankelijk van hoe de aannemer die straks gegund krijgt nog aan extra's mee kan nemen. Daarin zitten wat plusmaatregelen die over het hele plangebied gaan. Dus dat is over de N48, over de N340 en de N377. En afhankelijk van welke aannemer eruit komt, worden de plusmaatregelen wel of niet uitgevoerd. Dan ten aanzien van, is het realistisch om nu nog een tunnel af te dwingen bij de gedeputeerden. Ik ben in het begin, toen ik hier pas was benoemd, in Varssen geweest. En was toen de heer Eef Uiterwijk bij, een van de uitvoerende ambtenaren. En die heeft aangegeven waar zijn ambtelijke opdracht lag. En er zat absoluut geen ruimte in. De motie ter Rietstap heeft wat licht en lucht gegeven ten aanzien van de rotonde en de twee rotondes Balkerweg, hier bij knooppunt Varssen. Op ons herhaald verzoek heeft de gedeputeerde er nog eens naar gekeken wat hij zou kunnen doen bij de oversteek knoop bij Varssen Hessenweg. En dat heeft geleid in een bredere middenberm, zodat fietsers in groepen in twee fasen over kunnen steken. Waarom heeft hij dat gedaan? Omdat uit de module die hij daarvoor heeft gebruikt, de verkeersmodule, het bleek dat de oversteekbaarheid in één keer wel moeilijk zou worden wanneer de doorstroming op de stroomweg, want het is een halve stroomweg, zou toenemen. En dat is
De enige toezegging die hij heeft gedaan en die hij ook kan en wil doen gezien het financiële mandaat dat hij heeft. Hij voelt zich gewoon ingeklemd omdat er door de Staten, door PS, niet meer ruimte wordt gegeven dan wat ze gegeven hebben bij de motie te Rietstap. We hebben gevraagd of we die gegevens mochten ontvangen. Die heeft hij ons keurig toegestuurd. En uit de modelberekeningen blijkt, voor zover mijn mensen, ik heb er geen verstand van, maar mijn mensen kunnen ze interpreteren. En die zeggen het past allemaal binnen de bandbreedte, binnen de marges die wij nog te tolereren achten. Als u nog wat wilt via de Staten, dan zult u via de Statenfracties nadrukkelijk de gedeputeerden en GS moeten oproepen om alsnog middelen beschikbaar te stellen en alsnog een andere of heldere invulling te geven aan de motie de Rietstap, die ook behelste dat men met het gebied in gesprek moest. De gedeputeerde is er geweest, heeft aangegeven waar zijn problemen lagen en dat die niet meer kon dan de mogelijkheden die die had. En wij hebben gezegd, we willen vanuit onszelf, en er staat, ik dacht, €5.000 voor opgenomen. Wij willen daar vanuit onze eigen zelfstandige verantwoordelijkheid nogmaals naar gaan kijken, hoe wij dat zien, dat nogmaals voor gaan leggen aan de gedeputeerden, want nog is het niet gegund. Dus als u daarmee instemt, dan willen we dat naar voren trekken, dat onderzoek van voor €5.000, dat we nogmaals bij de gedeputeerden aangeven op basis van onze eigen verkeersmodules die we hebben, waarin we kunnen aantonen dat het toch wel krap wordt, willen nogmaals proberen om de gedeputeerden op te roepen hier iets meer te doen dan wat hij tot nu toe bereid is te doen. U zei, bij Beersen heeft het ook enige tijd geduurd. Ja, het heeft wel heel lang geduurd voordat er maatregelen werden genomen. En het is nog steeds niet de oplossing die men had gewenst. De N36, daar zijn we ook mee bezig. Sandro heeft ook in die ambtelijke werkgroep gezeten. We willen daar meer, maar we krijgen daar de handen gewoon niet voor elkaar. Een inspreker zei trekken aan een dood paard. We zullen echt met z'n allen u vanuit uw verantwoordelijkheid en wij vanuit onze nog één keer alles op alles moeten zetten. En anders is het gewoon een kwestie van blijven monitoren en afwachten wanneer de provincie zover is dat ze de realiteit onder ogen zien dat hier iets moest gebeuren. Middels een ongelijk vloers en dat zal waarschijnlijk een tunnelbak worden, een fiets. Autotunneltje, zoals die ook bij Dalmans Holte onlangs is vastgesteld. Dan gaan we naar, wil ik even naar de lus bij de Strangenweg. De een zegt van, wij zijn wel zover, we willen hem eigenlijk wel. Het gaat van de Strangenweg naar de Nieuwe Landseweg. Ik meen mij te herinneren dat in een heel ver verleden, niet zover, ergens in 2014 is dat ook al eens een keer aan de orde geweest. Er is toen wat oppositie gekomen uit de omgeving en toen heeft het toenmalige college besloten om af te zien van het aanbrengen van die lus. Hij is opnieuw door onze stakeholders ingebracht als zijnde een mogelijke oplossing. In het voorstel ziet u dat we nogmaals heel goed willen gaan onderzoeken hoe we dit aan de vork moeten gaan steken. Hoe verhoudt zich dat ten aanzien van de verkeersveiligheid bij de school? Hoe verhoudt zich dat tot het woon-leefklimaat ten aanzien van de aanpalende woonwijk? En welk probleem lossen wij er feitelijk mee op? Ik stel voor dat we ook deze opnemen in het staatje van gewenste ontwikkelingen. Dat we die dus gewoon gaan uitvoeren. En dan kunt u per fractie gewoon aangeven of u hem wel wenst of niet wenst. Dan hebben we helderheid ook naar de omwonenden toe. Dan ga ik even door naar de vrijliggende fietspaden, mevrouw Schunselaar. U bepaalt dat. Als u zegt het is voor onze wens op de langere termijn om in het buitengebied die vrijliggende fietspaden, daar waar ze ontbreken, te realiseren. U weet ongeveer bij benadering wat het kost. En dan kunt u aangeven van college, ga maar op zoek naar geld of reserveren in de begrotingen die nog komen gaan, structureel maar gelden voor. Zo simpel is dat. U kunt ook zeggen van het is wat ons betreft een brug te ver en we doen het niet, we gaan deze mensen niet onnodig blij maken. Dus we laten het zoals het is. Ten aanzien van de venstertijden, ik meen mij te herinneren dat letterlijk in de stukken staat dat wij in overleg met de ondernemers willen komen tot een adequate oplossing. En die zou kunnen bestaan, en dan vul ik dat even zelf in, uit een totaalverbod en dan aan de rand het creëren van laadlosvoorzieningen. Daar is €20.000 voor opgenomen. En anders moeten we gaan denken dat we inderdaad venstertijden gaan inrichten. Zoals net ook al iemand betoogde voor de Hessenweg West. Maar dan zit je met handhaving. Want het andere systeem kost zo een paar ton en dan hebben we het over pollers.
Dan ga ik even een heel stukje terug, voorzitter. En dan begin ik bij de heer Moerman over de Koevoordeweg van 50 naar 70. Want daar wordt ook langparkeren gerealiseerd. Ons voornemen is om het pas na het zorgcomplex Oldenhagen 70 te laten worden. We moeten daar nog wel even kijken hoe dat... Want iemand vroeg al van waarom kost dat een x-bedrag. De heer De Jonge noemde, dacht ik, 8.000 euro. Maar volgens mij staat er 15.000 euro in de... Het heeft te maken dat we moeten onderzoeken hoe zich daar verhoudt tot het wonen- en leefklimaat en het milieu ten aanzien van het zorgcomplex Oldenhagen. We gaan ervan uit dat we dat kunnen doen op de huidige rijbaan. Er komt wel een portaal te staan en we kunnen het optisch versmallen. Maar mocht er meer noodzakelijk zijn, mocht er meer maatregelen noodzakelijk zijn, dan gaan we u dat melden. Staat ook, dacht ik zo, in de stukken vermeld. Dan gaan we dat expliciet melden dat we daar meer middelen voor nodig hebben. De heer Moerman zei van de Danteweg hoeft niet, die komt ook op het lijstje te staan, maar als ik dan even snel tel 1, 2, 3, 4, dan heb ik een meerderheid voordat de Danteweg niet hoeft. Waarom staat de Danteweg hier wel op? In 1992 was er een bestemmingsplan, dat heette bestemmingsplan Balkerweg. Daarin stond de Danteweg al opgenomen. En waarom stond hij daar opgenomen? Omdat toen verkeersonderzoeken al aantoonden dat het voor het gebied en dan voor de ontlasting van de Cheval Row en de Schuringstraat het een oplossing zou kunnen zijn. In 2003, ik ben het rapport even kwijt, is er een rapport in deze raad geweest die drie dingen heeft onderzocht. Rondweg, de zuidelijke kant van Ommen. En daarvan heeft de raad toen unaniem gezegd, we willen al dat doorgaande verkeer hier weg. En toen was ook nog de doorgetrokken Danteweg. En toen heeft een deel van de raad gezegd, we hoeven hem niet. En een ander deel heeft gezegd, ja, we zien het nut en noodzaak wel in. Toen is ook gekeken naar bijvoorbeeld kosten, leefmilieu, bereikbaarheid, verkeersveiligheid. En er was een verkenning, een globale verkenning, niet meer dan dat. En die heeft aangetoond dat het inderdaad effect heeft voor een snellere verbinding, het ontsluiten van de wijk. En zeker nu we voornemens zijn om de Varsendijk te gaan afwaarderen en dan niet volledig voor onze eigen rekening en risico. Er staat wel een miljoen opgevoerd, maar de bedoeling daarvan is dat de provincie daar substantieel aan bij gaat dragen. Maar anders zie ik geen mogelijkheid om dat te doen. Als we de Varsendijk verder gaan afwaarderen, waarvan ik toch een aantal mensen hoor zeggen van dat zien we eigenlijk ook wel zitten om in ieder geval het centrum zo verkeersluw mogelijk te krijgen. Dan moet je een goede ontsluiting hebben voor de wijk Dante. Je hebt daarmee tevens een goede bereikbaarheid van de westkant van Ommen. Maar als de meerderheid zegt van dat hoeft van ons niet, dan gaan we dus dat niet doen. Dank voor voor de goede voorstellen. Als ik heel snel tel, dan zie ik meer goede voorstellen dan wat minder goede voorstellen. En terecht legt u de nadruk op daar waar u uw vraagtekens hebt. En dan de aansluiting in de N36. En dat had mevrouw Schunselaar en meerderheid hebben daarna gevraagd. Wij denken dat als we kunnen aantonen, want meestal zal het een ongelijk vloers moeten, maar het zou ook met een rotonde kunnen, want er zitten meerdere rotondes in die stroomweg. We denken dat we aan kunnen tonen dat het voor Ommen goed is, voor onze ontsluiting goed is, voor het hele woon- en leefklimaat, ook op andere ontsluitingswegen, dat het goed is. Daar hebben we een onderbouwing voor nodig, daar hebben we tekeningen voor nodig. Dat wij in gesprek kunnen met Rijkswaterstaat. Niet geschoten is altijd mis. Waren we eerst niet, althans ambtelijk en half bestuurlijk ook wel, er niet van overtuigd dat wij de provincie zouden kunnen bewegen om bij Damsholte een andere tunnel door te voeren dan elders in dat gebied. Het blijkt dat overleg en het hebben van voorbeelden en het hebben van tekeningen en het aan kunnen tonen dat het ook anders kan, dat werkt bij hogere overheden. En ik ga graag de uitdaging aan om ook hier aan te tonen dat het kan, dat het zin heeft, dat het nut heeft, dat wij erbij gebaat zijn. En dat ook bij Rijkswaterstaat daar een open deur voor is. Dus vandaar dat we u vragen om een krediet vrij te maken. En ook de lobby in te kunnen zetten richting Rijkswaterstaat. Dan vraagt, en daar hebben meerdere om gevraagd, van we hebben wel overal borden staan. De stationsweg, Zeezeweg. Ommen heeft, dacht ik, nooit gemeentepolitie gehad. Want dan ging je dan, de burgemeester ging er nog over en die kon gewoon zeggen, vandaag gaan we daar handhaven en morgen gaan we daar handhaven. Dat is al heel erg lang niet meer zo. En bij de politie heeft het geen prioriteit. En als wij wegen niet conform de richtlijnen inrichten, je hangt er een bord neer, 30 kilometer, maar je doet er verder niks qua
qua inrichting. Want een 30 kilometer weg hoort een aantal plateaus te hebben, hoort van die schildpadjes te hebben en hoort een asverspringing te hebben, dan wel een smal wegprofiel, et cetera. Dan is justitie niet genegen om daar de handhaving op te zetten. En de politie heeft al aangegeven bij meerdere trajecten dat ze dat ook niet zien zitten. Wij hebben niet het geld om al die wegen in te richten, zodat processen verbaal ook stand houden voor de rechter. Dat is nu eenmaal zo. En wij zijn niet degene die van de politie kunnen eisen dat ze handhaven moeten gaan optreden. En dat geldt ook in het centrum. In het centrum hebben we beperkt bevoegdheid en dat gaat ten aanzien van bijvoorbeeld het parkeren op basis van de APV. We kunnen daar niet zo heel erg veel, behalve dan met borden aangeven dat iets niet mag. En af en toe werkt dat en daar loop je dan toevallig tegenaan. Ik kwam gisteren terug uit Zwolle. En toen werd er een vrachtwagen van een niet nader te noemen bedrijf staande gehouden door een motoragent. Die was waarschijnlijk vanwege technisch weer erop uit om een aantal verboden te handhaven. En die vrachtwagen die had daar waar die stond helemaal niks te zoeken. En die vrachtwagenchauffeur die speelde de vermoorde onschuld. Maar de omagent had er even geen trek in en die slingerde hem wel op de bon. Maar dat is sporadisch, want de kans dat je gepakt wordt is gewoon heel erg klein. Ik kan dat niet veranderen. Daar ben ik heel eerlijk in. Dat kan ik niet. Ook meneer Remmers had het over de goede zaken, maar dan ging het ook over de Hesselmullenbrug. Ja, een wensbeeld van een rotonde. Ik kan het niet meer terugdraaien. We kunnen wel met de huidige situatie zoals die nu is kijken wat we daar nog aan kunnen repareren. Een van de voorstellen is om bijvoorbeeld de fietsers die nu moeten wachten over alles wat vanaf de markt komt, om die in de voorrang te zetten en daar een plateau te doen. Dat betekent dus dat als je denkt onze markt te kunnen gaan gebruiken als snelle doorvoer op, van west naar zuid te komen, dat je straks en fietsers voorrang moet geven en staat te wachten op het verkeer van de Julianenstraat. Dat zit ik niet voorstellen. Wat we nog wel moeten regelen, dan hebben die fietsers voorrang, maar het probleem is verderop, dan moeten ze de Julianenstraat over. En hadden we ooit de ruimte gebruikt, dan wel ruimte aangekocht om daar een rotonde te maken, dan had je een andere situatie gehad. Ik zie op dit moment geen mogelijkheden om dat alsnog te realiseren. Niet anders dan dat we op dit moment proberen de fietsen daar voorrang te geven en daar een inritconstructie van te maken. Zodat het lastiger wordt, onaantrekkelijker wordt om vanuit Zwolle over onze markt naar de zuidkant van Ommen te gaan. En dat betekent dus ook, omgekeerd, als je van de zuidkant komt en je wilt over de markt naar Zwolle toe, dat je voorrang hebt te verlenen aan en motorvoertuigen, of verkeer in zijn algemeenheid uit de Julianenstraat, en nog eens een keer die fietsers. Dat betekent dus wel dat, en de heer De Jonge zei al van hoeveel problemen zijn er. Ja, als je vooruitkijkt dan zie je dat het soms opstopt van alles wat over de markt wil, gewoon als doorvoerroute. En dan moet je blijven staan op de Koevoordeweg, net over de brug. En dat zal dan meer toenemen. Moeten we dan gaan faciliteren dat de linksaffer, dat die groter wordt? Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk moet je zorgen dat die nog korter wordt, zodat mensen die transitieverkeer zijn, die er doorgaan, dat die de weg nemen, Koevoordeweg, Slagenweg, Balkenweg, en zo hun weg gaan vervolgen. Dat is het idee wat erachter zit. De kansen op de aansluiting N36, die heb ik al benoemd. Ja, nou heb je het over sportvark. Ik heb het al wel eens eerder langs zien komen, de Arjer Veldseweg. Dat zou zijn toegezegd. Ik moet het antwoord van waarom het pas als we de aansluiting zoeken van de Slagenweg naar de N36, dat we het dan gaan regelen. Correct antwoord heb ik even niet paraat. Misschien dat Sandro die heeft hem ook niet. Die krijgt u. De aansluiting zit nu aan de doorgetrokken Haarsweg. Daar zit nu de ontsluiting en er zou zo toegezegd dat die aan de andere kant zou komen. Dat moet ik voor u uitzoeken. De Vechtkade, Groenmodel, Klankbordgroep, dat gaan we zeker doen. Wat kunnen wij realiseren? Ja, we moeten het met uw goedkeuring dan wel aanbesteden. Kijk, korte termijn wil niet zeggen van vandaag op morgen. De fase 1 kent een aantal stappen. Fietsers op de rijbaan, dat kun je vrij snel regelen. Fietsers op de rijbaan, dat kan vrij snel geregeld worden. Om daar een inritvoorziening te maken, Hoekdanteweg, Varsenendijk,
Dat zal moeten worden aanbesteed. Dan willen we nog een plateau aanbrengen halverwege. Dat zal ook moeten worden aanbesteed. En dan heb je aan het eind heb je dan de fietsers in de voorrang en ook een inritconstructie. Dat is de vierde. Dat zal ook moeten worden aanbesteed. Het is dus niet van vandaag op morgen. En het kan niet. Drie kunnen er zeker niet gerealiseerd worden, is mijn inschatting, voor het zomerseizoen. Want dat was waar u naar vroeg. Meneer Winter, procesgang. De volgende keer zou ik graag gesplitst willen zien visie en uitvoeringsprogramma. Ik neem even een slokje water. U weet zich wellicht nog de allereerste versie te herinneren. Dat was één heel dik pak en dan liep het helemaal door elkaar. We hebben het uit elkaar getrokken. Althans, meneer Dunne heeft geprobeerd om het zoveel mogelijk uit elkaar te trekken. Om zoveel mogelijk visie en uitvoering gescheiden te houden. We zijn daar denk ik redelijk in geslaagd. Betekent alleen de signalen die we opvangen dat we er de volgende keer nog alerter en nog scherper op moeten zijn. Die 50.000 heb ik u net verteld. De dubbelzijdige fietspad aan de Stationsweg. In het verleden, ik was daar niet bij, dus ik heb daar geen oordeel over. Het kan wel, maar het kan pas bij een grote reconstructie. Als je hem dan tweezijdig legt aan één kant, dan schuift namelijk de weg op naar de oostkant in dit geval. Wat wel van belang is, en dat staat ook in de stukken, dat je hem dan in ieder geval niet aanpalend, maar echt vrij liggend maakt. En hij staat ook op de middellange termijn voor de verkenning en pas de uitvoering na 2023 richting 2030. Varsen heb ik gezegd. De fietsschakels. U hebt van ons gevraagd om een participatief traject te maken. Dat hebben we dus gedaan. Dus onze stakeholders van automobilisten, scholen tot en met fietsersbonden en Veilig Verkeer Nederland, zelfs politieke partijen, hebben eraan meegedacht. En meerdere hadden het gevoel dat er ontbrekende schakels waren. En wat wij graag willen is om ze samen met Veilig Verkeer Nederland en de Fietsersbond in beeld brengen en ook aanpassen daar waar mogelijk. Meneer De Jonge die vond het een stuk wat wazig. Het is wel heel erg veel. En je moet er wel de concentratie bij houden, wil je kop en staart aan het eind nog helder hebben. Dat ben ik met u eens. Dus de volgende keer, dan zal die wat mij betreft wat korter mogen. U hebt kritiek. Ik trek mij dat ten dele aan. Waarschijnlijk had Ommen, bestuurlijk Ommen, toen men wist dat er 100 miljoen afgesnoept zou worden van de plannen, eerder moeten ageren en sterker op de bres moeten springen. Op het moment dat de hazen hebben gelopen, dan sta je bijna voor een voldongen feit. Dan kun je alleen nog maar met de pet in de hand gaan vragen of er nog rek in zit. Nou, de rek is opgezocht. En schaart men zich dan redelijk snel achter het GS-standpunt. Als er geen ruimte meer is en de rek zit in de motie de Riestap, ja, dan houdt het ook voor ons op. En als u dan wat wilt, dan denk ik dat u de portemonnee moet trekken voor een tunnel. We zijn bij de heer Boerman geweest en toen ging het alleen nog maar over de Varsen en Dijk, dat stukje. En toen zei Boerman van ja, als je meer wil wat mij geld gaat kosten, moet je zelf betalen. En ik heb net al gezegd van het enige wat we nog kunnen doen is op basis van die monitor proberen de druk op te voeren. Maar daar heb ik u allemaal bij nodig. De maatregelen op de Hessel-Mullenbrug, ik heb dat uitgelegd, als het nog dieper erin moet en nog technischer moet, dan mag u die in tweede instantie de vraag stellen aan Sandro Vlug. Aan bronbestrijding, ja, ik ervaar dat een beetje als kritiek, want er lag wel een voorstel, maar er was geen draagvlak voor en de bronbestrijding was namelijk om het voorwaardelijk af te sluiten. Dan doe je dus aan bronbestrijding, want dan heb je dus echt een verkeersluw, wat zeg ik, een verkeersarm centrum. Wat we nu proberen is, gezien het feit dat er geen volledig geen draagvlak is in de binnenstad bij de ondernemers en ook niet bij de OVO, om te gaan tot een voorwaardelijke afsluiting, dat ook hier in de Raad de vraagtekens bij werden gezet, om het in een stappenplan te doen, om te kijken van welke stappen kunnen en moeten we nemen om te komen tot een verkeersluwe markt, een verkeersluwe vechtkade. U hebt dat zelf bepaald. In alle besluitvormingen, in aanloop tot, hebt u zelf bepaald dat het verkeersluw zou moeten zijn. En die besluitvorming begint al in 2003.
Dat van die fietsen in het centrum, die 8000 euro, die geef ik even door aan Sandro. Welke maatregelen hij daarvoor denkt te gaan treffen. De koer voor de weg heb ik uitgelegd. De strange weg, die hebben we ook gehad. Invloed op het openbaar vervoer. Volgens mij hebben wij u gerapporteerd. En het staat ook in de stukken dat bij de provincie de middelen beperkt zijn. Die zijn zelfs dusdanig beperkt dat bepaalde buslijnen, de onrendabele buslijnen, die zijn geschrapt. Daarvoor in de buurt komen stimuleringsmaatregelen voor de buurtbussen afgelopen. En dat was geen grap, 1 april was de buurtbus in Vilsteren. En op een gegeven moment, je gaat erop letten, vanmorgen reed hij ook. Helaas zonder passagiers, misschien was het nog een beetje vroeg. Maar het initiatief is er. En dat is de vervanging voor het onrendabel OV. De lijnen, de treinen, zijn met name in de spits zeer rendabel. Wat wij willen doen, en er staat, ik dacht, 5000 euro voor opgenomen. Wat wij willen proberen, om in een breder verband samen middelen te genereren waarbij we de provincie toch kunnen verlokken om iets meer te doen ten aanzien van het OV, vaker wat treinen te laten rijden. Idealiter zou die elke 10 minuten moeten rijden. Maar we weten dat dat heel erg ver is. We willen in ieder geval vaker om het kwartier laten rijden. De Varsenendijk, dat heb ik u uitgelegd. Het is pas trouwens de derde stap in het hele rijtje. En wij zijn niet van plan om hem helemaal voor 1 miljoen en dan te gaan herinrichten. Eerst stap 1, dan stap 2. En dan in overleg met de provincie, waar wij de provincie vragen wat zij willen doen, hoe ver zij willen gaan om die weg over te dragen. Zodat het een erg toegangsweg wordt, à la de weg tussen Arjen en Stegeren. Die venstertijden, de heer Mors zich aan van wij betwijfelen of er draagvlak voor is. Onze terugkoppeling is dat er wel draagvlak voor schijnt te zijn. We hebben ook gezegd, we willen nadrukkelijk ook in overleg nog een keer met de ondernemers. Uit de bespreking voor het centrumplan kregen wij wel de indruk dat er draagvlak bestaat voor venstertijden. Dantenweg, Kievitstraat, u wilt met de fiets aan de noordkant. Ja, maar er is ook nog zoiets als een kindplein. Die zullen toch ook op een veilige manier, en dat had de heer Moerman in een eerdere bespreking al aangegeven, ook die kinderen zo op een veilige manier van en naar de nieuwe sporthal moeten kunnen. U geeft aan dat er mensen zijn, en ik zal ze niet herhalen wie dat dan zijn, die zich bij naam en toenaam bekend hebben gemaakt, die van de voetpaden gebruik maken. Een van de voorstellen is ook om te onderzoeken of we sommige voetpaden niet kunnen omkatten tot fietspaden, inclusief het verwijderen van obstakels. En ik meen mij te herinneren dat in de eerste behandeling ook de VOV een vraag had gesteld om ook een voetpad door het Kobuspark, om te katten tot een fietspad. Je bent er dan wel sneller doorheen en ik weet niet of uw adviseur daar blij mee is. Maar dat zit wel in de onderzoeken om te kijken of dat haalbaar en wenselijk is. Die blauwe zone, de blauwe zone A willen we gaan evalueren. B willen we dat gaan aanpassen in die zin. We merken dat er wel heel erg veel ontheffingen zijn verleend in de loop der jaren. En dat willen we, daar willen we paal en perk aan stellen. Dan komen er ook meer plekken vrij voor mensen die er gewoon willen winkelen. Die er echt maar 2 uur staan en dan weer weg zijn. De toezegging om het aantal parkeerplaatsen niet te laten afnemen. In zijn algemeenheid is er een voorstel, en straks komt het nog aan de orde, ligt er een voorstel om juist de laagseizoen capaciteit uit te breiden met 60 plekken en de hoogseizoen met 100 plekken, namelijk dat is P. Oost. En ten aanzien van, als u misschien hint u daar wel op, wethouder Paarhuisstraat, Varsenstraat, daar komen wij met een voorstel eerst naar de omwonenden. En het voorkeursmodel zal worden voorgelegd aan uw raad om daarin te stemmen. Waarbij het uitgangspunt is wat het inbestemmingsplan van dacht, wat aangereikt is in 2009, onherroepelijk is geworden in 2013, van 33 parkeerplaatsen daarin in dat gebied. Mevrouw Schunselaar had ook nog over het fietsen in het centrum. Waar die 8000 euro, dat gaat Sandro zo dadelijk toelichten. Inderdaad, er zijn wat knelpunten.
Daar moet de verkeerskundige even aangeven van hoe die dat ziet. Met name de Brugstraat is inderdaad. En als daar ook nog de uitstallingsborden staan, van nu nog de HEMA bijvoorbeeld. Ja, dan is het inderdaad wel heel erg krap. Wil je daar als voetganger en fietser gelijktijdig doorheen kunnen gaan. Ten aanzien van de vragen van het CDA. Wat is nou het belangrijkste vervoermiddel? Ja, we zijn geen Randstad. In de Randstad zie je een opmars van... hoe heet dat? De zeepkistfiets. De fiets met zo'n bakken voorop. En ook al elektrisch aangedreven. Je ziet ook de snelle e-bikes, et cetera. Zo'n vaart zal het hier wel niet lopen. Maar ook om zal met de tijd meegaan. Maar we moeten ook niet denken dat binnen 15 jaar de auto helemaal weg is. Dus we zetten in op beide modaliteiten en proberen ze allebei te faciliteren. En ja, er zal af en toe een knelpunt ontstaan. Dat is nou eenmaal zo. Wat zijn de uitgangspunten? Op bladzijde 14 of bladzijde 16 daaromtrent staat de mobiliteitsladder. Dat is een goed instrument om aan te geven van hoe je het zou moeten inrichten. Maar daarbij gaan we niet, en dat kunt u ook zien in het vervolg, daarbij gaan we niet voorbij aan de realiteit. Dus niet in de waan van de dag, maar toch met beide benen zoveel mogelijk op de grond. Dan zegt u, er zijn een aantal punten waarin wij ons niet kunnen vinden. We hebben het getracht te splitsen, uitvoeringsprogramma en in een visie. Het uitvoeringsprogramma, daarin staan de hoofdlijnen. Die kun je 15, 20 jaar vasthouden. Het uitvoeringsprogramma heeft een wat kortere scope. Er werden meerdere vragen over gesteld. Onder andere mevrouw Schunselaar, hoe zie je dat nu? Wij doen nu een aantal voorstellen. We moeten die voorstellen wel doen bij de BIRAP en bij de kadernota en bij de volgende begrotingen. Omdat we anders geen richting hebben welke kant het op moet. U bepaalt uiteindelijk of u de budgetten voor de voorstellen wilt voteren. Zegt u voor voorstel A hebben wij 50.000 euro over, dan kunnen we dat uitvoeren. Zegt u van heel mooi en aardig, maar die brug vooral niet doen desnoods schrapt hem. Dan gaat u erover, maar dan gaan we van BIRAP naar BIRAP, van kadernota naar kadernota. Maar we hebben wel een richting nodig. En daarom was mijn voorstel ook aan het begin om een matrix op te stellen waarin u aangeeft wel of niet, zodat we weten van welke kant het uitgaat. Dat is voor ons het makkelijkst werken. De visie voor langere tijd, het uitvoeringsprogramma. Een jaar doorkijk van 2-3 jaar en in 2019 komen we met een nieuw uitvoeringsprogramma. Want er kan in de tussentijd ook wat veranderd zijn. De subsidies kunnen zijn toegenomen, de subsidiekraan kan dichtgedraaid zijn en dat bepaalt mede de lengte van de polstok. Zowel de visie als het uitvoeringsprogramma zijn amendeerbaar. Dus ik stel voor dat we nadat we de matrix hebben met u hebben gedeeld, dat we gewoon... in gezamenlijkheid komt met amendementen waarvan u zegt van dat moet eraf of dat moet er juist op. Daar wil ik me hard voor maken. Uiteindelijk bent u het hoogste orgaan en u bepaalt welke projecten we opnemen. Er zijn een aantal projecten die dermate groot en omvangrijk zijn en dermate groot beslag leggen dat we ongetwijfeld bij u terug moeten komen. Er zijn een aantal kleinere, bijvoorbeeld straks PO's, waarvoor in feite u de middelen al beschikbaar hebt gesteld. Alleen moet het van incidenteel omgevormd worden naar structureel. Maar ook inritplateaus en dat soort dingen. Dat zijn vrij eenvoudige zaken die we vrij eenvoudig kunnen regelen. En als u daarmee instemt, kunnen we dat uit gaan voeren. Varssen en Dijk heb ik, dacht ik, genoeg over gezegd en over het knooppunt Varssen ook. Dan duurzame mobiliteit. Wij hebben gedacht dat we deze mix, zoals we die nu hebben voorgesteld, moeten opvoeren. Er komt bij de BIRAP, of bij de kadernota, wil ik even los van, nog een voorstel. Om bijvoorbeeld buiten wat in de visie staat, 5.000 euro uit te trekken voor 20 laadvoorzieningen. Omdat de provincie en Green Deal, dacht ik, een groot deel van de kosten voor hun rekening willen nemen, inclusief degene die het gegund krijgt, een Enexis, Nuon, et cetera, komt allemaal bij de kadernota. Dus daar lopen we eigenlijk onszelf al met één stap voorbij, omdat het een winst is ten opzichte van als we zelf zouden moeten formuleren die laadpaalvoorzieningen. Nu kunnen we met heel veel subsidiegeld dat realiseren. Als u vindt dat we er te veel duurzaam in hebben zitten, kunt u dat wegamenderen. Als u vindt dat er te weinig duurzaam in zit, dan kunt u amendementen indienen en bij raadsmeerderheid worden die uitgevoerd. Dan gaan we nog duurzamer.
Waar liggen de prioriteiten? Ja, die liggen bij de auto, bij de fiets en ook voor een groot deel in het centrum. Hebben we daarbij het buitengebied uit het oog verloren? Nee, want daar komt een fietsplan voor het buitengebied. Twee, we gaan monitoren de kernen en het totale buitengebied. En drie, we willen een top 10 gaan maken op basis van de ervaring van de plaatselijke belangen. Ze staan er allemaal in de stukken. Een top 10 gaan maken van sluipverkeer. En als we inzichtelijk hebben of en zo ja waar sluipverkeer is, dan kunnen we komen met maatregelen om de sluipverkeer tegen te gaan. Dus het buitengebied van Ommen hebben we zeer nadrukkelijk op het netvlies. De lus die komt terug in de matrix. Waarom doen we dat? We willen in beeld gaan brengen in hoeverre we die woonwijk daarmee in het vaarwater zit, woon-leefklimaat. En in hoeverre er niet al een mogelijkheid is. Want er is een zuidelijke lus, Strangeweg, Haasweg, Sogeboschstraat en de Ommer-Eststraat. Die is er al, maar die gaat dus en ook langs de school en ook partieel door de woonwijk. Lossen we daar met de andere lus nou wat mee op? Of is het door de hond of door de kat gebeten? Over veiligheid, handhaafbaarheid heb ik al het een en ander gezegd. En wat gaan we vervolgens doen? Wat we al heel erg lang doen, dat we proberen het gedrag van de verkeersdeelnemer te beïnvloeden, bijvoorbeeld middels diverse cursussen, zowel voor jongeren, voor mensen die net hun rijbewijs hebben, voor mensen die een off-risk cursus willen hebben. Dat hebben we vol op het netvlies. Hoe wordt u meegenomen? We hebben nog geen protocol bedacht voor de uitkomsten van de monitoring. Dat komt bij de uitwerking, dan leggen we u voor hoe we dat willen gaan doen. Maar we kunnen ook gewoon afspreken dat als u instemt met de monitoring zoals we die voorstellen en uw vraag was, is die dan ook bij de Schuringstraat? Nee, het is alleen de Prinses Julianastraat, dat is in dit plan voorzien. Dat we de monitoringgegevens halfjaarlijks of jaarlijks automatisch naar de raad laten komen, zodat u weet waar de druk en waar de pijn zit. Even ten aanzien van de Prinses Julianastraat, Schuringstraat. In het verleden gingen daar tussen de 9.000 en 10.000 motorvoertuigen per etmaal overheen. Op dit moment tussen de 6 en 7. En die weg die zou kunnen hebben 7 tot 8. En waarom willen we dat monitoren? Als die daar overheen gaat, dan vinden wij dat we maatregelen moeten nemen. Zo helder is het ook nog een keer. Daar had u nog iets over de bewegwijzering. Ik ga ervan uit dat u rond of na de 14e maart een raadsbrief hebt ontvangen ten aanzien van de bewegwijzering, het onderliggende plan daarvoor, het plan van aanpak. En dat wij afhankelijk zijn, ik ben de naam even kwijt, van de onafhankelijke derde die dat voor ons uitvoert. Zowel het schrijven van het plan aan zich als de uitvoering daarvan. En dat was... De ene was 3 maanden, het andere was ruim 3 maanden. Dus we redden dat niet, de bewegwijzering, voor het nieuwe zomerseizoen. We redden dat niet voor het zomerseizoen en we hebben u in de raadsbrief ook gemeld dat we dat nog 1 keer gaan doen middels de tijdelijke bebording. Dan hebt u nog limitatief een aantal zaken aangegeven. Nou, het tracé van die fietssnelweg, althans het toekomstig onderdeel van de fietssnelweg, aan de zuidkant van de Koevorderweg, noordelijk van de Vecht, daar zit zo'n veetje in, dat is indicatief. De fietsbrug mag wat u betreft uit. Nou, voor ons is het een stip op de horizon. Stel dat de provincie nog eens een keer van haar heel grote budget essent gelden iets wil doen ter stimulering van het recreatief of utilitair fietsverkeer, dan houd ik mij warm aanbevolen. Dus wat dat betreft hoeft u van mij niet af. Maar dan als stip op de horizon. U doet een aantal suggesties, auto te gas op de Vechtkade, dat kan onderdeel uitmaken van het groeimodel. En u zegt van neem maatregelen die de verkeersveiligheid van fietsen en voetgangers verhogen. Volgens mij maakt dat deel uit van het programma. Voorzitter, tot zover mijn beantwoording. Dank u voor deze beantwoording. Eigenlijk wel een aanvullende vraag. U stelt voor om met een matrix te komen. Wat betekent dat voor het totale stuk? Bent u van plan om dan de visie te laten vaststellen in de eerste komende raadsvergadering en het uitvoeringsprogramma daaruit te halen? Het lijkt me bijna onmogelijk om in 2 weken tijd van alle fracties, de matrix is snel gemaakt, maar van alle fracties dat bij elkaar te hebben en dat nog eens een keer met elkaar gedeeld te hebben hoe de voorstel. Want anders is het tijdens de raadsvergadering, wordt iedereen overvallen, heeft men geen tijd gehad om
eventuele amendementen voor te bereiden. Dus dan zou ik voor willen stellen om de visie de eerstvolgende raadsvergadering, met uw welnemen, de visie eerstvolgende raadsvergadering vast te stellen. En het uitvoeringsprogramma pas nadat we met z'n allen kennis hebben kunnen nemen van de matrix. En dat men ook onderling amendementen heeft kunnen uitwisselen. Dus dat betekent dat de matrix nog weer in commissieverband terugkomt. Voorzitter, mag ik even vraag stellen daarover? Dat mag, meneer Dordewind. De portefeuillehouder geeft aan van dat de matrix te maken, dat we dan kunnen amenderen. Maar ook in het stuk staat dat het niet in beton gegoten is. Hè. Dus we kunnen volgens mij met z'n allen verzinnen wat we willen. Maar uiteindelijk gaat het om het uur u. Er zijn zoveel ontwikkelingen dat het zo allemaal beïnvloeden kan op het laatste moment. En onze voorkeur gaat er veel meer naar uit. De visie vaststellen en maak à la de city marketing of iets dergelijks. Dat je een uitvoeringsplan maakt voor een korte scope. Dat je zegt 2-3 jaar kijken we vooruit. Dat we ook in die zin dan vooruit kunnen kijken. Dat zou ons veel meer naartoe staan. Want een matrix, met alle respect, ik denk niet dat het gaat werken op die manier. Want vandaag is het zwart en overmorgen is het misschien grijs. En volgende week bestaat hij helemaal niet meer. De heer Van der Boren. Dank u wel, meneer de voorzitter. Niet zijn de woordvoerder, maar voel ik me toch geroepen om hier een reactie op te geven. Matrix dient toch zeker alleen om inzicht te verschaffen aan het college waar in de uitvoering, en dat kan ook voor de eerstvolgende 3 jaar, prioriteit aangegeven moet worden. Dus het komt niet in de plaats van, het is alleen de onderlegger, dunkt mij. De heer Moerman. Ja, nee, helemaal mee eens. Dit gaat ook. Ten slotte gaat het ook om de middellange en lange termijn. En wat voor effecten heeft dat? Dus alleen maar kijken naar de eerste 3 jaar, als het gaat om duurzame mobiliteit, lijkt mij inderdaad niet aan de orde. Ja, voorzitter, ik raak een beetje de weg kwijt. Moet ik gewoon heel eerlijk zeggen, want ik hoor de wethouder een aantal keren zeggen abonnementen indienen. En ik vraag me af wat er gebeurd is met de input die we in het verleden in deze gedaan hebben. Is er niet naar geluisterd? Want ik heb niets anders gehoord, voorzitter, dan wat er in de commissievergadering, in het voorwerk, dat was volgens mij in december of november, aan de orde is geweest. He, er zit een kleine afwijking in, maar uw gemeenteraad heeft helder aangegeven van waar ze naartoe willen. U presenteert, het college, voorzitter, moet ik zeggen, die presenteert een stuk, een helder stuk met een prioriteitenlijst erbij. Er staat in dat we bij de kadernota hoe we daarmee verder gaan. Vervolgens vraagt het college aan ons als gemeenteraad om een matrix in te dienen. Een matrix van zaken die we al een aantal keren als input aan uw raad hebben meegegeven. Voorzitter, dus ik ben helemaal de weg kwijt. En ik snap ook helemaal niet meer wat er gebeurd is met de burgerparticipatie in deze, hè, waar we onze mond groot van hebben. Waar mensen hebben aangegeven wat ze wel en niet willen, is niet in de stukken verwerkt. En ik vraag me af, voorzitter, ook al gaan we het visiedocument in de raad bespreken, of we er dan zijn. Want het leidt in onze optiek tot een veel grotere verwarring dan we nu al zitten. Ik heb een beetje een déjà vu gevoel. En ik zei net tegen mijn collega Middelkamp van, het lijkt wel of ik in een voorlichtingsbijeenkomst ben in plaats van een commissievergadering waar we met de raad stoeien over zaken. He, want het zou toch zo moeten zijn dat het college ons een stuk geeft waar de input van de raad en de burgers in verwerkt is, in plaats van dat het college nu nog vraagt om een matrix. De heer De Keurst. Voorzitter, ik hoorde de heer De Jonge zeggen dat hij als raad aan het stoeien is. Ik heb alleen maar vragen in richtingsverkeer zien komen. Ik heb ze geprobeerd te beantwoorden. Maar voor mij is het nog niet helder wat de raad nu wel wil per onderdeel en wat de raad niet wil per onderdeel. We kunnen ook gewoon beide stukken naar de raadsvergadering brengen en dan maar zien wat er komt aan moties en amendementen. Maar ik heb behoefte aan echt helderheid. Ik bedoel, trek aan een dood paard heeft wat mij betreft geen zin. Ik denk dat er ook sprake is van een misverstand op dit moment. Want ik heb begrepen van de wethouder dat de ambtelijke mensen een matrix opstellen. En dat de fracties op basis van die matrix hun prioriteiten aan kunnen geven. En vervolgens wordt dat in 1 stuk gebracht. En uiteraard zit daar naar mijn mening ook de burgerparticipatie in, want volgens mij hebben we een inspraaknota en alles zit hierin. En het lijkt mij gewoon een stuk verduidelijking om het op die manier aan te pakken. Maar goed, ik ben de wethouder niet, dus.
Nee, er komt geen nieuw voorstel. Alle maatregelen die in de stukken staan, die worden in de matrix gebracht. En u mag dan aangeven wat u belangrijk vindt. En dat geldt voor D66, dat geldt voor het CDA. En op basis daarvan wordt er een commissievergadering belegd en wordt er uiteindelijk een definitief stuk gemaakt. Zo heb ik het tenminste begrepen. Kunnen we daartoe besluiten? Mag ik nog één vraagje stellen? Dat mag. Want die matrix die wordt opgesteld door het ambtelijk apparaat. Heel duidelijk, kunnen wij daar ook nog dingen aan toevoegen? Volgens mij niet, want volgens mij ligt er een klaar stuk. En u mag dan op basis van de behandeling te zijner tijd in de raad met moties en amendementen komen. Volgens mij is de beurt geweest om de inbreng te hebben. U hebt hier vanavond inbreng kunnen hebben en... Mevrouw Bakelaar. Ja, excuus voorzitter, maar om het even duidelijk te hebben, wat spreken we nu af? Wat ligt er nu in de raad en wat ligt er nu niet in de raad? Want ik ben de draad nu volledig kwijt. De wethouder heeft voorgesteld om de visie in de eerstkomende raadvergadering te behandelen. En vervolgens komt er een stuk, daar mag u op uw wensen op kenbaar maken. En dat komt na verloop van tijd terug in de commissie en vervolgens wordt dat weer naar de raad doorgezongen. En in dat alles heeft de agendacommissie een taak en het ambtelijk apparaat. Dat was het voorstel van de wethouder en u gaat erover of dat gehonoreerd wordt of niet. Ik concludeer dat het stilzwijgen akkoord is. Ik wil het stilzwijgen wel doorbreken met een duidelijk ja. Ja, oké. Goed, dat is akkoord. Dan stel ik voor om toch nu een korte pauze te houden. Dan kunt u er even over nadenken wat er zo net besloten is. En in tweede termijn uw inbreng bepalen. Ja, nee, ik stel voor om de tweede ronde na de pauze te doen. Dus de insprekers kunnen ook na de pauze nog blijven en eventueel met aanvullingen komen. Dus ik schors de vergadering voor een kwartiertje. Gezien het aantal mensen moet dat kunnen voor de koffie. Dan heropen ik de vergadering. En ik wijs de commissieleden erop dat er zo net een afspraak met de wethouder gemaakt is. En in tweede termijn mag u nog reageren op de visie. Bij deze. Wie wenst het woord? De heer Dunnewind. Dankjewel, voorzitter. Reageer op de visie. We hebben in de eerste termijn heel wat vragen gesteld die ook over de visie gingen. En graag zou ik de wethouder willen uitnodigen om los even van de mondelijke beantwoorden ook nog even de vragen schriftelijk richting de fractie te willen beantwoorden. Ik zal de vragen doen toekomen. Dan, als u daar zo willen doen, dan geeft ons wel iets meer rust in om dat na te kunnen lezen. Voor de rest zijn we heel blij met de manier dat de visie en het uitvoeringsprogramma in elkaar getrokken wordt. En daar wil ik het op dit moment even bij laten, voorzitter. De heer Mors. Ja, een hele korte. De wethouder, portefeuillehouder, heeft me even getrikkeld over de laadpalen. Ik weet dat er in de provincie al vergaand over is nagedacht en het eigenlijk ook al in ontwikkeling gezet. Ik zou graag daar dan, voordat we daar over verder gaan, die informatie ook gedeeld hebben. Dus hoe ver is het? Ik dacht dat laadpalen, dat het uitvoering was en dat dat te maken heeft met de visie. En we hadden afgesproken alleen op de visie te reageren en niet op de laadpalen. Maar goed, van als u wilt voorstellen om bij alle raadsleden een laadpaal voor de deur te zetten, dan wil ik u die kans niet opnemen. Voorzitter, de laatste was niet mijn voorstel. Dat kwam uit de mond van onze zeer gewaardeerde burgemeester. Die heeft ooit al eens een keer voorgesteld om hier bij het gemeentehuis een paar laadpalen neer te zetten. Dat hebben we toen niet gedaan, omdat we zeiden van in het kader van duurzaamheid, et cetera. Maar nu ligt er op provinciaal niveau een voorstel. Alle gemeentebesturen worden gevraagd erop te reageren. En het provinciale voorstel,
ten aanzien van die laadpalen, dat kunnen we richting de raad laten komen. Inclusief een volledig uitgebreide beantwoording op de vragen zoals de heer Dunne die gesteld heeft, ook aan de totale raad. De laadpalen komen dus in de matrix. Verder nog iemand? Ja, als het mag, voorzitter. Want, ja, want u schuift gelijk alles door naar de visie. Volgens mij is er nog een beantwoording verschuldigd. En dat is ook toegezegd door de wethouder. Over de besteding van gelden van hoe we die 80.000 euro volgens mij in het fietsplan hoe die gaan besteden. En tweede, waar ik heel erg... besteding, want nu kijk ik, kom ik dan even terug, anders moet ik even opzoeken wat ik gevraagd heb, van waar het geld voor de toegankelijk maken voor fietsen in het centrum, wat er precies voor besteedt. Want dat heeft u toegezegd dat de ambtelijke organisatie daar een antwoord op zou geven. En tweede, voorzitter, van, en dat hoort ook niet bij de visie, maar ik zou ook dan graag, en hoe dat gebeurt, gebeurt het of dat door een brief gaat of in de matrix komt, van of er gekeken kan worden en wat dat zou moeten zijn, de tijdelijke oplossing voor de huiskamer van Omme. Hoe we daarvoor kunnen zorgen dat er rond de markt, de Vassenerdijk, et cetera, de Vechtbrug, een maatregel komt, zodat van de zomer de toeristen, onze gasten hier, maar ook de Ommenaren, op een nette en rustige manier door het centrum kunnen lopen en fietsen. Wethouder Ter Kuurst. Voorzitter, ten aanzien van deze vraag zijn er geen voorstellen gedaan in het uitvoeringsprogramma. Het enige wat we hebben gedaan, we hadden gehoopt dat we al voor het toeristenseizoen bebording op orde zouden hebben. Dat is niet het geval en we hebben gezegd, we gaan nog één keer met tijdelijke bebording werken. Dat is zowel voor het doorgaand verkeer als voor de caravans, dat we die proberen te weren uit het centrum. Dat is wat we toegezegd hebben. En verder kan ik mij niet herinneren dat we tijdelijke maatregelen zouden nemen in de huiskamer. Maar u zou bij het amenderen eventueel van de matrix dan wel van het uitvoeringsprogramma dat kunnen opvoeren en vragen aan de raadsleden of zij u daarin willen steunen in de ideeën die u daaromtrent heeft. Het woord is aan de heer Vlug. Dank u wel. De kosten voor het aanpassen van het fietsen in het centrum zitten deels in de bebording, maar dat is niet zo heel erg veel. Maar we ook gelijk willen doen als je fietsen in het centrum toelaat, moet je ze ook op een strategische goede plek stallen. Zodat ze niet in de weg staan voor invaliden. Dus je moet ook daar een aantal klemmen en dat soort dingen plaatsen op de goede plekken. Via de microfoon graag. Er zijn twee. Dank u wel, voorzitter. Ik zal het via de microfoon doen. Dank, fijn dat u het even aangeeft. Er zijn volgens mij in een stuk twee bedragen opgenomen. Dat is één, een bedrag voor de stalling. En twee, het bedrag om ervoor te zorgen dat fietsen door het centrum kunnen fietsen. Ja. Ik ga dat nog even goed nazoeken, maar volgens mij kan je die maatregel bij elkaar voegen. En dan kunnen we nog even goed kijken wat het precies gaat kosten. Daar word ik nog veel teleurstellender van, maar... Ik begrijp echt, voorzitter, en ik doe het dan maar via u met de microfoon aan. Er ligt een voorstel voor, een raadsvoorstel, waar dingen in staan, waar twee bedragen in staan, en ik krijg dan een zeer warrig antwoord. Dus ik vraag aan u via het college van hoe dat bedrag opgebouwd is en wat we ervoor gaan doen. Volgens mij heeft de heer Vlug aangegeven dat hij er schriftelijk op terugkomt. Verder nog iemand? Dan is het de vraag of insprekers nog gedurende 1 minuut iets toe willen voegen. Mevrouw Ter Avest. Ja, dank u, voorzitter. Nou, ik wil even zeggen dat ik een goed gevoel heb dat de Raad moeite gaat doen bij de Provinciale Staten. Ook al is het misschien te laat om toch te gaan kijken of voor eventueel een tunnel. Want jullie hebben allemaal wel door dat het een hele gevaarlijke situatie wordt. Ik wil toch nog even heel kort samenvatten dat wij kiezen voor veiligheid op de Hesweg West. Dus plaatselijk verkeer, nieuwe situatie, heb je meer verkeer, wat bestaat uit vooral loonwerverkeer, meer auto's via Coluna, wat ik net zei, via de Stouwen. Het is een erkende wandel- en fietsroute. Nou, 350 scholieren die dagelijks daar langs gaan fietsen en die fietsen echt niet achter elkaar, die fietsen gewoon met z'n tweeën of met z'n drieën naast elkaar met het alle gevolgen van dien. Het moet gewoon een hele veilige Hessenweg West zijn. En eigenlijk is dat gewoon het allerbelangrijkste wat er is. Er mogen geen doden vallen op de Hessenweg West of daaromheen. We hebben vertrouwen dat u ook kiest voor de veilige Hessenweg West. Dank u wel. Voor uw aandacht. De heer De Boer.
Met enige schroom, voorzitter. Maar volgens mij heeft het toch echt te maken met visie. Dus ik sla een brug naar het volgende. Ik zou graag willen horen, de wethouder heeft daar eigenlijk wat snel overheen gesproken. Over de onmogelijkheid van een rotonde. Althans, ik kreeg niet van hem de argumenten te horen. Mogelijk zijn die al te zeer bekend, maar bij mij niet. Dus misschien dat u het nog even kunt herhalen. Waarom zo'n rotonde niet mogelijk zou zijn. Of een rotonde, of iets wat daarop lijkt, met een dergelijke functie. Ja, meneer de Boer, het is eigenlijk niet de gewoonte van dat de inspreker nog weer vragen stelt aan de wethouder. Maar gezien de belangrijkheid van het onderwerp, strijk ik de hand over het hart en vraag ik de wethouder om de vraag te beantwoorden. Heel opgelucht. Door een aantal fracties is al aangegeven dat er een verkeerssituatie is zoals die ligt. En ik heb aangegeven van waarschijnlijk had hij anders en beter gemoeten met de rotonde. Als je dat nu gaat doen en u zegt dan, ik heb het al gevonden in het fietsnetwerk. Het is niet alleen het fietsnetwerk waar u een miljoen uit kunt halen en dan maar een lus kunt leggen. Als u dat wilt doen, dan moet u dat op een manier doen, zodat de auto's voldoende ruimte hebben om die rotonde te nemen, inclusief de fietsers. En ik denk niet dat op dit moment de ruimte daarvoor voldoende is. Ik heb toen gezegd dat bij de uitvoering van de programma's, en dan mag de band hem naluisteren, dat men waarschijnlijk een betere aandacht had gedaan om een aantal objecten dan wel gronden in eigendom te verwerven, zodat het toen geregeld zou kunnen worden. Dat heb ik toen gezegd. Ik denk dat je met deze kleine aanpassingen, bijvoorbeeld met die inrichtingconstructies, dat je ook die oplossing kunt bieden. Dat heb ik gezegd. Ik ben het daar niet mee eens, maar ik wil graag uitrekenen. We gaan de discussie niet aan, meneer De Boer. Van, dat is voorbehouden aan de raad en aan de raadscommissie. Oké, dank u wel. Mevrouw Roels. Ik heb de wethouder vanavond steeds horen praten over het autoluw maken van het centrum. Ik geloof dat wij toch allemaal weten dat Julianenstraat en Scheuringstraat het centrum zijn. U geeft daarbij ook nog een keer aan dat we nog wel meer auto's kunnen hebben. De Scheuringstraat heeft zelfs geen zebrapad, niks. En dan kunnen we opeens ook nog een keer zoveel meer auto's gebruiken. Wij zijn het centrum. We hebben winkels, meerdere zaken en er wordt gewoon niks gedaan. Ik heb nog niets gehoord over de politie schijnt niks te kunnen doen. Jullie schijnen niks te kunnen. Dus jullie laten ons dan gewoon stikken. Dat is ongeveer wat ik daarvan wil zeggen. Ik vind dat ernstig. En als er een keer wat gebeurt, jullie zijn hier met z'n allen, dan denk ik dat we de gemeente aansprakelijk kunnen stellen. Ik weet het niet. Ik vind het niet oké zo. Dank u. Dan komt er een einde aan de bespreking van de verkeersvisie. We hebben afgesproken dat de visie in de eerstkomende raadsvergadering behandeld wordt en dat er een matrix gemaakt wordt die TZT behandeld wordt. Dan geef ik de mensen die naar huis willen even de gelegenheid om deze raadzaal te verlaten. U weet niet wat u mist. Dan gaan wij over tot agenda punt 2, vaststelling agenda en inventarisatie rondvraagpunten. De heer Mors heeft zich gemeld voor de rondvraag. En ik ga ervan uit dat we gewoon de agenda lopen zoals die voorgesteld is. Dan gaan we dat doen. Dan vaststelling afsprakenlijst raadscommissie de dato 9 maart 2017. Er zijn geen op- of aanmerkingen binnengekomen. Dus die is bij deze vastgesteld. Dan gaan we over tot agenda punt 5. Want dat kunnen we niet uitstellen. Want de zittingsperiode van onze burgemeester is eindig. En die zou toch dit onderwerp af moeten handelen. Heb ik begrepen van de andere collegeleden. Het inkoopbeleid. Wie wenst erover het woord te voeren? De heer Van der Mooren. Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Het gaat vanavond en nu over de aanpassing van het inkoop- en aanbestedingsbeleid van de gemeente Ommen. En daarvoor hebben we twee documenten op tafel liggen. Het raadsvoorstel en de nota zelf.
en die laatste in concept. En aan de Raad wordt voorgesteld om dat beleid vast te stellen. En dat beleid vaststellen is natuurlijk prima, maar daarmee toch ook de nota naar wij willen aannemen. En misschien lijkt het wel een beetje als spijkers op laag water zoeken, maar we constateren dat de term beleid en nota door elkaar worden gebruikt. En ik wijs bijvoorbeeld op pagina 2, de tweede bullet, daar is te lezen dat in het beleid staat nu expliciet opgenomen en bedoeld zal hier zijn of in de nota staat of in het beleid is opgenomen. En als je kijkt naar de derde bullet, dan zie je daar bewijs van. En als bijlage wordt vermeld dat concept geactualiseerd inkoop- en aanbestedingsbeleid en die bijlage, dus het concept aanbestedingsbeleid en die bijlage lijkt ons wel bijzonder abstract. Het zal weer gaan om de nota die is bijgevoegd. In de conceptnota begint het voorwoord met de zin voor u ligt het inkoop- en aanbestedingsbeleid. Daar hebben wij ook goed gekeken, maar we zien geen beleid liggen. We zien wel een nota liggen. Nu is het al met al natuurlijk wel duidelijk waar het om gaat. Het gaat om de inhoud en niet om iets uiterlijks. Maar juist omdat het hier gaat om een publiek document dat toch wel een wat langer leven beschoren zal moeten zijn, is het naar onze mening niet, is het nodig om niet alleen op inhoud, maar ook op de verpakking daarvan te letten. En de kwaliteit van de producent wordt daaraan ook afgemeten, naar onze mening. En we maken deze opmerkingen om het college de kans te geven om toch wel wat textuele verbeteringen aan te geven. We hebben hier maar een paar aangegeven om niet al te lang ons op te houden in de vergadering. Overigens vinden we het geen bestuurlijke sterke actie om te hopen dat met dit beleid een handvat wordt geboden en wat meer zelfverzekerdheid dat anders ook aan de dag wordt gelegd, mag dan worden getoond en we geven gewoon met dit beleid een handvat. Maar inhoudelijk dan nu een paar aantekeningen. We hebben de conclusies en de aanbevelingen van de Rekenkamercommissie erbij gehouden en stellen vast dat heel wat elementen uit dat rapport zijn verwerkt. Prima. Of alles concreet genoeg vertaald is, is even een tweede punt. Dat zal de praktijk nog moeten laten zien, dunkt ons. In het eerder genoemde voorwoord staat dat de Raad van Ommen is geraadpleegd over zijn inkoop- en aanbestedingsbeleid. En dat begrijpen we niet helemaal. Volgens ons stelt de Raad het beleid vast en wordt daarvoor geraadpleegd. Door wie eigenlijk? Op pagina 3 van het concept staat onder borging van het inkoop- en aanbestedingsbeleid. De ambtelijke organisaties van de gemeente Ommen en Hardenberg werken sinds 1 juli 2012 samen binnen de BOH. De ambtelijke organisaties van Ommen en Hardenberg werken sinds 1 juli 2012 samen. Dat is dus pertinent onjuist. Het onderwerp van deze zin is de ambtelijke organisaties van Ommen en Hardenberg. En die bestaan al lang niet meer. Moet het niet zijn, meneer de voorzitter, de voormalige ambtelijke organisaties van de gemeente Ommen en Hardenberg vormen samen de BOH. Dat geeft al met al een bepaalde houding weer die wij wel zouden willen bespreken, maar niet vanavond. Op pagina 7 van de nota, van de conceptnota, wordt een opsomming gegeven van het algemeen juridisch karakter. Algemeen juridisch kader. Begrijpen we de opsomming goed, dan is het lijstje opsommingstekens, in ieder geval op onze iPad, een eigen weg gegaan. De derde, vierde bullet horen naar ons idee verder in te springen, anders wordt die opsomming niet heel erg duidelijk. En ontbreekt in dat lijstje niet de algemene wet bestuursrecht. Dan kom ik nog bij de opsomming onder 2.2. Daar staat iets over uniforme documenten. En daar is naar onze mening het knip- en plakwerk niet helemaal goed gegaan. We denken dat de derde bullet als toelichtende tekst hoort onder de zesde bullet VNG-model. Nou, volgens mij zijn dat technische opmerkingen. Die had u ook schriftelijk kunnen maken, meneer Van der Mooren. We hebben nog vragen over de rol en positie van de BOH in deze. Maar het lijkt ons beter om die te bewaren tot de raadsbehandeling, meneer de voorzitter. Ik dank u wel voor de tijd die bij u net gunde. De heer Bongers. Dank u wel, voorzitter. Ik zal het kort houden. Allereerst denk ik dat het goed is dat het inkoopbeleid, de notitie, de nota, regelmatig geactualiseerd wordt. En dat is bij deze gedaan. Dat is prima. Ik zie ook dat er wat actualisatie heeft plaatsgevonden waarbij wat meer gekeken is naar de realiteitsgehalte van bepaalde opdrachten. Dat er echt goed gekeken is naar van is het haalbaar of is het niet haalbaar. Prima.
Toch hebben we daar nog wel wat vragen. Allereerst heb ik het goed begrepen dat voor diensten dat er tot 50.000 euro er slechts één offerte noodzakelijk is. Dan, als dat antwoord ja is, dan kom ik daar op tweede termijn wat uitgebreider. Volgens mij een technische vraag. Dat had u in het voortraject kunnen stellen, meneer Boon. Dus voorzitter, het is een aanloopje tot een verdere vraag. Dus misschien moet u eerst even uw geduld bewaren voordat u kritiek uit. Want het achterliggende gedachte is natuurlijk wel van een beleidsnotitie heb je nodig. Prima. Geactualiseerd, prima. Maar wat is de praktijk? Wat brengt ons in de praktijk van deze beleidsnotitie, de uitkomsten daarvan? We hebben helaas in het verleden moeten constateren dat het lang niet altijd geweldig verloopt. Ik zal daar bij de raad uitgebreider op terugkomen. Maar bijvoorbeeld een solvabiliteitstoets van aannemers of onderaannemers heeft onvoldoende plaatsgevonden. En, een beleidsnotitie is prima, maar het gaat ook om de uitvoering. En daar zie ik toch wel een grote discrepantie. Niet alleen ten aanzien van de toetsing van een aantal zaken, maar ook het mooie aspect transparantie. Het wordt veelvuldig genoemd in deze notitie. Echter, als wij als raad vragen om transparantie, dan krijgen we regelmatig een nulprotest. Ook dat zal in de raad, bij de behandeling in de raad, uitvoerig verder worden behandeld door mij. Daar wil ik het voorlopig even bij laten, voorzitter. Mevrouw Pol van de Partij van de Arbeid. Dank u wel, voorzitter. In 2015 heeft de Rekenkamercommissie in opdracht van de Raad een onderzoek laten verrichten naar de inkoop- en aanbestedingsbeleid. 7 april 2016 is de Raad geïnformeerd tijdens een informatieavond over de Nationale Aanbestedingswet 2012. Althans, enkele wijzigingen in die wet. Bij 1 juli 2016 is de wet op een aantal onderdelen gewijzigd. Mijn vraag is, waarom heeft de actualisatie van het inkoop- en aanbestedingsbeleid ten opzichte van de wijzigingen van de Nationale Aanbestedingswet bijna een jaar geduurd? Immers, we zitten in april 2017. In het beleid wordt voorgesteld elke 3 jaar een evaluatie inkoop- en aanbestedingsbeleid te houden en de gemeenteraad 1 keer per jaar te informeren op hoofdlijnen. Is het mogelijk om de evaluatie ook 1 keer per jaar te houden met het oog op de snel veranderende samenleving en dit te koppelen aan het informeren van de raad? Dus beide 1 keer per jaar. En dan staat er ten aanzien van het punt communicatie niet van toepassing. Daar zou ik graag wat nadere uitleg over willen, want volgens mij is communicatie altijd heel belangrijk. Hier wou ik het even bij laten. Mevrouw Legast namens de VVD. Dank u wel, voorzitter. Nou, er is al gewezen op het rapport van de Rekenkamercommissie en een van de belangrijke conclusies was dat er aanpassingen nodig waren. Een beleid rondom inkoop en aanbesteding is niet alleen voor ons van belang en voor de ambtelijke organisatie, maar ook voor de externen die er gebruik van moeten maken. En dat heeft dus heel erg te maken met de leesbaarheid van de stukken. Daar is straks ook al even aan gerefereerd. En wat heel handig geweest zou zijn in de aanbieding hiervan, om juist expliciet aan te geven welke onderdelen aangepast zijn en waarom. En hoe die overgenomen zijn, dat komt de leesbaarheid ten goede. Vervolgens geeft u aan bij de voornaamste wijzigingen in het inkoopbeleid dat er eenmaal per jaar een overleg wordt geïnitieerd met de actuele inkomensbeleid of met de lokale ondernemersverenigingen, het lokale overleg. Wat wij eigenlijk missen in de aanbieding van dit stuk is ter voorbereiding op het maken van dit stuk ook dat overleg geweest. Want dat is wel handig, want als je dingen gaat aanpassen, dan is zo'n overleg wat je zeker ieder jaar wil misschien heel erg handig om bij de totstandkoming van dit document daar ook gebruik van te maken. Even, dan moet ik even naar het andere stuk. Even nog een blikje. Wat ons nog meer opviel in dit stuk. Er wordt goed verwezen, dat is ook belangrijk, naar het samenwerkingsverband wat er in regioverband is in het kader van aanbesteding. Daar is een besluit over genomen. Maar wat wij ons nog afvragen, want het zijn natuurlijk allemaal wel politieke keuzes die je binnen de bandbreedte van die wet maakt, is het ook getoetst of de keuzes die wij nu gemaakt hebben niet op een of andere manier bijten met die regionale afspraken. Want ik neem aan dat al die 20 gemeenten die in die regionale samenwerking zitten en het aanbestedingsbeleid hebben gestandaardiseerd op een aantal zaken, of dat zijn allemaal eigen beleidsnotities per gemeente. En
Wij vroegen ons eigenlijk af, hoe verhoudt dit zich nu en hoe is het overleg geweest om te kijken, te toetsen of datgene wat wij nu maken daarmee matcht, of dat klopt. Nou, dit zijn de politieke vragen. Ik had nog wel wat technische vragen, maar helaas heb ik het spreekuur gemist, want ik zat op een andere plek te wachten. Maar dat komt nog wel voor de raadsvergadering, dus zal ik de technische vragen zal ik nog wel stellen, meneer de voorzitter. De heer Bors, namens D66. Dank u, voorzitter. Wij hadden een heleboel technische vragen en die hebben we zoals het hoort ook vooraf besproken met de ambtelijke organisatie. En er blijven daar een paar dingetjes over. Het stuk zelf gaat uit van een standaard VNG-model, zoveel mogelijk standaard in het hele proces en in het hele document. Nu zijn er in de loop der tijd, en dan praat ik even over pagina 7, voor wat betreft de duurzaamheid ook landelijke ontwikkelingen. En die miste ik eigenlijk in het document, want er is zeer recentelijk is er ook een manifest maatschappelijk verantwoord inkopen door het ministerie van Economische Zaken, et cetera, is er rondgestuurd om te conformeren. En volgens mij heeft de gemeente Ommen dat nog niet gedaan. Het tweede is ook de standaarden. Ik mis de toezegging van de gemeente dat ze zich ook gaan houden aan de standaarden zoals die voor de inkopen van ICT en de Gibit naar voren zijn gekomen en ook door de ledenvergadering van de VNG in december zijn goedgekeurd. En ik had nog een vraagje over pagina 2 of bij 2.6 wijzigingen. Daar wordt gesproken over een SW-bedrijf. En wordt daar nou mee bedoeld sociale werkvoorzieningschappen zoals die in het verleden bedoeld waren? Of wordt er in dit geval bedoeld bedrijven met een sociaal doel? Daar zit namelijk in de aanbestedingsregelgeving een wezenlijke wijziging ten opzichte van de oude regel. Maar de heer Hakkers zou dat ongetwijfeld kunnen uitleggen. En tot slot, helemaal aan het eind staat dat de gemeente zich ook het voorbehoudt om verkoopvoorwaarden van leveranciers te accepteren. Mijn voorstel zou zijn, gooi die deur nou niet open, maar schrap die alinea. En dat was het. De heer De Jonge van de VNG. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, ik denk ook wat u bij andere sprekers al heeft gezegd, dat we eens een keer een discussie moeten voeren over de werkdruk bij raadsleden. Want ik moet constateren dat ik met 40 uur werken en vanavond om 7 uur thuis aan een prakje zat, niet in staat was om van tevoren. Want dan, als ik daar ook de verkeersvisie bij had genomen, dat ik dan heel erg druk gehad had. Dus we moeten maar eens met elkaar discussie voeren van hoe we verder willen en waar zeg maar, de grens ligt voor het stellen van technische vragen, voorzitter. Want ik heb ook nog wel een paar technische vragen, maar ik zal u een plezier doen. Die zal ik bewaren tot de raadsvergadering. En dan hoop ik dat daar een accuraat antwoord op komt. U kunt technische vragen ook schriftelijk indienen. Voorzitter, u heeft niet goed geluisterd. Voorzitter, ik zei dat we het eens moeten hebben over de raadsdruk, over de druk van raadsleden, de werkdruk van raadsleden. Buiten het om, want er zitten hier mensen in de zaal die gewoon 40 uur bij een werkgever werken. En dan moeten we het daar maar eens over hebben van hoe we dat in de vaten en kannen gieten. Want ik neem aan dat u het met me eens bent dat wij als raadsleden ook op een normale manier ons werk moeten doen. En op een normale manier een discussie moeten voeren en de vragen kunnen stellen. En ik voel me soms zeer belemmerd, voorzitter, om die vragen te stellen. Voorzitter, mijn opmerking was, meneer De Jonge, dat u niet tot de raadsvergadering hoeft te wachten met het stellen van technische vragen, want daar is de raadsvergadering niet voor bedoeld. Als u technische vragen hebt, dan kunt u die ook schriftelijk indienen en dan zijn ze voor de raadsvergadering beantwoord. Nou, voorzitter, ook in de komende weken wordt mijn werkdruk daar niet anders van. Voorzitter, in het stuk zie ik een aantal zaken terugkomen die de Rekenkamer aangegeven heeft. Een aantal vraagtekens, maar een aantal zaken mis ik. Voorzitter, en om met de eerste te beginnen. De Rekenkamer heeft, en ik doe het even uit mijn hoofd, aangegeven dat de ambtelijke organisatie lering kon trekken, dan wel moest trekken, vanuit de kwaliteiten die de inhuur geleverd heeft. Kortom, als je daar lering van trekt, kun je inhuur voorkomen en kun je zelf de kwaliteiten leveren die je inhuurt. Op welke wijze wordt hiervan lering getrokken en op welke wijze kunnen we daardoor de inhuur beperken? Voorzitter, ook de Rekenkamer heeft een opmerking gemaakt over
de kansen voor lokale ondernemers. En ik heb een aantal citaten in het stuk gelezen, maar ik mis daar in de uitvoer toch wat een en ander over. En ik, de eerste vraag die ik erover heb, van is er al een overleg geweest met de lokale ondernemersvereniging, van op welke wijze deze een kans krijgen? Wie selecteert, wat is de criteria om lokale ondernemers mee te laten doen bij een aanbesteding? En op welke manier krijgen zij de kansen om mee te doen? Nou, dan zal ik de rest zal ik even beperken tot bewaren tot de raadsvergadering, voorzitter. Dank u wel. Mevrouw Bakelaar. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik ben blij dat de heer De Jonge in ieder geval zijn prakje heeft gehad. Ik zal niet zeggen wat ik gegeten heb. Even kijken, het CDA heeft een aantal vragen voor de portefeuillehouder. En die hebben ook wel te maken. Eén, alvast wel een opmerking vooraf. Het was inderdaad de leesbaarheid ten goede gekomen als we iets beter hadden kunnen beschrijven hoe de adviezen zeg maar, van de Rekenkamercommissie verwerkt zijn. Een aantal zijn wel verwerkt en een aantal zijn niet verwerkt. En dat is ook logisch, want die zit ook meer in het proces en houding en gedrag. Dus dat is niet iets wat direct naar de raad komt, maar wat wel zijn effect heeft voor de raad. En dan kom ik even tot mijn vraag. Want onderaan het raadsvoorstel worden ook de risico's genoemd. Hè, die mogelijk zijn als het gaat als inkoopbeleid niet in de lijn is met wet en regelgeving, wat u ook terecht schrijft. Dan kan het ook leiden tot weer de opmerkingen van de accountants. En ik zeg weer omdat we tot twee keer aan toe inderdaad stevige opmerkingen van onze accountant hebben gehad. En in hoeverre voorkomt nu de actualisatie en dus ook eventuele aanpassingen in het beleid, maar ook in de uitvoering, dat we niet nog een keer een pets op de neus krijgen van onze zeer gewaardeerde accountant. Dus in hoeverre is nu het beleid, proces en uitvoering geborgd binnen de BOH? Nou, meerdere collega's hebben het al genoemd, ook over de informatie naar de raad. En één keer per jaar op hoofdlijnen geïnformeerd worden over de uitgevoerde aanbestedingen. We gaan ervan uit dat zeg maar, de informatie op hoofdlijnen ook de inzet van social return bevat. Kan de portefeuillehouder dat bevestigen, want er wordt alleen gesproken over maatschappelijk verantwoord inkopen. We zijn ook wel benieuwd van hoe vindt de informatieoverdracht dan plaats? Is dat gewoon via een raadsbrief of anderszins? En waarom stel ik die vraag? Omdat we tijdens bespreking in 2015 van het Rekenkamercommissierapport hebben we ook gevraagd of dat we ook voorafgaand aan het uitvoeringsjaar een kalender zouden kunnen krijgen, zodat je ook kan zien over de regionale, en dan kom ik even terug bij een aantal collega's die dat gevraagd hebben, zodat je ook ziet van wat staat er op de rol, om het zo maar te zeggen. Dus de vraag is concreet, kan dat geregeld worden? En onder het kopje 3.2, en dat is eigenlijk ook ons laatste punt, maatschappelijk verantwoord inkopen, dat is natuurlijk hartstikke goed, dat we dat ook doen. Collega D66 gaf het al aan, er is een manifest, hè, maatschappelijk verantwoord inkopen. Ik heb gekeken op de site inderdaad en Omme heeft nog niet ondertekend. Dus dat zou in ieder geval een mooi iets kunnen zijn wat we kunnen oppakken. En daarnaast ook de vraag, wordt de mogelijkheid tot circulair inkopen, wordt die ook opgepakt door ons? Want die wordt niet in die zin benoemd. En hij is natuurlijk vanuit het aspect duurzaamheid en ook het hergebruik van materialen, is die niet alleen actueel, maar ook maatschappelijk verantwoord. En dat, daar hecht het CDA absoluut aan. Dat waren mijn vragen, voorzitter. Het woord is aan de portefeuillehouder. Dank u wel, voorzitter. Dank voor de reactie in eerste termijn vanuit de raad. Ik kan in ieder geval aan de bijdragen merken dat een ieder het zorgvuldig heeft voorbereid en ook de moeite heeft genomen om een stuk goed te bestuderen. Daarvoor dank, want iedere feedback is natuurlijk ook weer gratis advies om het stuk misschien verder te verbeteren en het beleid ook verder aan te scherpen. Dus het is mooi dat we dat op deze manier kunnen doen. En overigens bestond mijn prakje uit een bordje patat met een frikandel speciaal. Dus in die zin weet ik ook niet of het erg of goed is. Voor de lijn in ieder geval niet goed. En ik heb zelf betaald, dus ik hoefde er niet aan te besteden. Dat scheelde ook.
Het is wel aardig, want toen ik zo de bijdrage vanuit de raad hoorde, toen dacht ik van hoe heb ik het stuk eigenlijk gelezen toen ik het voor de eerste keer aangereikt kreeg van de heer Hakkers. En ik heb het eigenlijk gelezen als ware er geen voorgeschiedenis. En dat is misschien wat bijzonder dat ik natuurlijk tegen u zeg, maar ik heb natuurlijk de rekenkamerrapport niet meegemaakt. Dus ik ben het gewoon gaan lezen en ik dacht, ach, daar staan toch eigenlijk hele mooie dingen in. En dat klinkt allemaal toch wel aardig plausibel wat er is opgeschreven en alsof er over nagedacht is. En dat bedoel ik niet flauw, maar zo heb ik het echt gelezen. En ik denk gewoon in alle eerlijkheid, ik zal het maar even de hand in eigen boezem steken, dat ik daarom misschien wat minder precies heb gekeken zoals in ieder geval de heer Van der Mooren dat in zijn inbreng aangaf. En zei van, goh, maar ik zie toch wel wat precisiedingen die volgens mij anders moeten. Dus ik trek me dat ook aan. En ik denk dat we daar gewoon even goed naar moeten kijken hoe we tot een aanscherping op dat punt kunnen komen. Dat bedoelde ik ook met mijn eerste opmerking over dat goede feedback ook weer helpt bij een verdere versterking. Dus daar kijken we gewoon naar. Ja, is het nou concreet genoeg? Hè? Meneer Van der Mooren begon daar eigenlijk mee. En een aantal anderen van u zeiden het eigenlijk ook. En ook terecht meteen de koppeling aan de praktijk moet het laten zien of moet het uitwijzen. En zo is het ook. En ik denk wat mevrouw Bakelaar terecht zegt is dat een opmerking van de accountant of een aantekening of zelfs een oordeel gewoon heel erg vervelend is. En dat je dat wilt voorkomen. En dat zowel het rekenkamerrapport als opmerking van de accountant ook wel maken dat we dit eigenlijk niet willen. Dan spreek misschien niet eens zozeer namens mezelf of het college, maar ook gewoon maar even specifiek namens de portefeuillehouder Financiën, denk ik. Het is gewoon echt heel vervelend als de accountant blijft hangen in opmerkingen over hoe je werk hebt aanbesteed. Omdat in ieder geval in mijn overtuiging dat nooit met verkeerde bedoelingen gebeurt. Maar het kan dus wel zo gebeuren dat het blijkbaar aanleiding geeft tot opmerkingen. Daar kun je dan over en weer wel wat van vinden. Maar goed, als die opmerking eenmaal gemaakt wordt, dan moet je het ermee doen. En we zien ook in een aantal jaarrekeningen achter elkaar dat ons dat wel wat achtervolgt. Als je het eenmaal fout hebt gedaan, dan kan dat zomaar een tijdje achter je aanhobbelen. Dus alle reden, denk ik, om hier verder in te professionaliseren. En ook onze inkopers daar gewoon echt mee aan het werk te zetten. En dat heeft dan, denk ik, mevrouw Pol, inderdaad wel even geduurd. Hè? Dat had misschien sneller gekund of gemoeten, maar dat is in ieder geval geen feit. Hè? Dus dat het er nu ligt. En ik denk ook dat er gewoon goed naar gekeken is. En dat we daar ook, meneer De Jonge zei dat volgens mij, hoe leer je nou? Ja, wij moeten dit incorporeren in onze eigen handen. Inkopen kun je eigenlijk niet op de markt zetten. Ik ben ervan overtuigd dat een goede inkoopkwaliteit in je eigen organisatie echt heel erg belangrijk is. En dat je zelf gewoon on top of dit moet zitten om te zorgen dat je dat gewoon goed doet. Want het gaat over veel geld. En het gaat over geld, en dat verklaart misschien ook wel een beetje die onduidelijkheid over voor wie en van wie is dit nou geschreven. We hebben natuurlijk onze eigen middelen die in onze begroting zitten. Maar voor ons is het natuurlijk ook zo dat heel veel programmageld hoort bij ons. Met, laten we zeggen, onze... Een deel van onze middelen loopt natuurlijk ook via de BOH-begroting en daar geldt dat net zo goed voor. Dus het is gewoon een zaak dat we dat op alle punten op een goede manier doen. Ja, de raad is geraadpleegd. Ik denk eigenlijk dat de heer Hakkers doelde op de informatieavond die wij hier hebben gehad. Maar dat is natuurlijk wel ongelukkig als we u ook tegelijkertijd vragen om het vast te stellen. Dus ik denk dat dat goed bedoeld is, maar meer als een procesverantwoording. Maar het is terecht, we legden u voor, dus in die zin... We moeten dat ook zo zien. Nou, de opmerkingen over de ambtelijke dienst kloppen natuurlijk. Dat is duidelijk. Ik denk ook inderdaad dat het knip- en plakwerk goed gevonden is. Dus dat we daar ook even naar moeten kijken. Zo vlug als ik het kon zien, denk ik dat u gelijk heeft. Nou, de heer Bongers zei van actualisatie is goed. Hè? Dat ben ik met hem eens. Dat vind ik ook echt goed. Want je moet hier eigenlijk ieder jaar gewoon heel scherp naar kijken. A, omdat die wet en regelgeving heel snel verandert. De heer Mors... Ik kwam net al met een voorbeeld die zei van, goh, maar dit is er nu ook, doet u daar al aan mee? Ik denk het niet, maar de intentie is er wel. Ik geloof dat mevrouw Bakelaar ook nog weer een voorbeeld had over circulaire inkoop. Ja, volgens mij zijn dat gewoon hele interessante dingen waar we naar moeten kijken. Maar we hebben wel ook tegelijkertijd gezegd, ik denk dat wij gewoon een goede ambitie hebben. Om ook gewoon mee te doen, ook aan duurzame inkoop, circulaire inkoop, social return, allemaal belangrijke dingen. En tegelijkertijd wil je het ook op een abstractieniveau doen dat je het waar kunt maken. He, dus, want bij sommige dingen kun je dat niet allemaal doen als je het helemaal vastzet in percentages en cijfers. En omdat het soms tot hele onzinnige aanbestedingen gaat leiden. Maar grosso modo wil je wel iets bereiken. En ik vind ook dat we als college en u als raad daar ook op aanspreekbaar moeten willen zijn. Dat we ook de middelen die wij hebben ook gebruiken juist voor dat soort doelen. Want we weten ook allemaal, zoals we hier aan tafel zitten, dat de overheid daar vaak ook het voortouw in moet nemen. Omdat er anders niet zo gek veel van... terechtkomt. Dus dat is denk ik ook gewoon een belangrijke taak. Maar juist door het op deze manier aan te vliegen, denken wij dat we het in de praktijk beter kunnen gaan doen.
Nou, we willen dat natuurlijk graag met u blijven evalueren. Dit hoort ook gewoon echt thuis in onze PNC-cyclus. Al was het maar omdat de accountant erop let. Dus wij moeten hier gewoon verslag van doen in uw richting. Dat willen we ook graag over wat we bereiken. Dus volgens mij nemen we dat gewoon jaarlijks mee in die cyclus. Mevrouw Pol zegt terecht, ja, communicatie niet van toepassing. Dat is inderdaad een beetje kaal. Ja, want dit moeten we natuurlijk wel communiceren. Want als we maar alleen even kijken naar onze lokale partners, die willen natuurlijk gewoon graag weten wat doen we. Nou, er is niet een georganiseerd overleg geweest, SEC hierover. Maar in een aantal overleggen, weet ik, hebben we het wel gehad over wat zijn nou onze lokale ondernemers, hoe kijken die aan tegen ons beleid en wat zouden ze nog graag gerealiseerd zien worden. Nou, en het is mijn stellige overtuiging dat dit aardig tegemoet komt aan de wensen. En dat gaat dan vaak over, ik kijk ook maar even naar de heer Jonge, dat er een tweede of derde lokale partij mee mag doen. En dat wil niet zeggen dat ze de opdracht krijgen, want dat kan natuurlijk niet. Maar dat je ze wel een kans geeft. En dat merk ik ook. Ik zal maar even een mooi voorbeeldje geven. We gaan hier een verkiezingsavond. En het wordt dan haarfijn door twee mensen gezien dat het niet een ondernemer is uit Ommen die de catering deed. En dan wordt het allemaal gezegd, goh, hoe kan dat nou? Nou, dus dat zijn dingen die moet je gewoon even tussen de oren knopen. En dat doen we denk ik gewoon op een goede manier. We houden ons aan de spelregels, maar we proberen onze eigen mensen ook gewoon een verre kans te geven. En dat is denk ik ook gewoon belangrijk. Ik denk dat die 50k van de heer Bongers, één offerte, dat dat wel klopt. Maar tegelijkertijd, er staat ons niks in de weg om een tweede of een derde offerte te vragen natuurlijk. Hè? Dus laat me zeggen, als we een opdracht hebben waarvan we denken het zou goed zijn om toch meer offertes te vragen. Dan is het feit dat we er slechts één hoeven te vragen, hoeft er niet toe te leiden dat we tot één onderhandse opdracht aan één partij geven. Dus volgens mij moet je hier ook blijven kijken van hoe ga je daar in de praktijk mee om. Want als je iets op de markt zet, moet je ook van die marktwerking daarbij mogelijk gebruik maken. Maar als ik het verkeerd zeg, corrigeert de heer Hakkers mij zo dadelijk wel. Wat brengt ons de praktijk? Dat was een vraag van de heer Bongers. Die noemde een voorbeeld. Volgens mij ging dat wat over het Vechtalcollege, waar u nog eens even aan refereerde. Nou ja, daar moet je ook lering uit trekken. Laten we daar nou ook gewoon niet kinderachtig over doen. Ik vind ook dat we daar, ik heb in ieder geval de anderhalf jaar die ik kan overzien, vind ik transparantie gewoon belangrijk. Daar waar we misschien een keer niet goed doen, moeten we daar ook eerlijk over zijn. En zeggen, god, dat had beter gekund en die en die reden. Dan kom je weer op dat punt van, wil je ervan van leren? Dus volgens mij is dat wel echt oprecht de insteek van deze nota. Wij zijn er gewoon transparant over. Maar de proof of the pudding is in de eating. Dus over een jaar moet u gewoon zeggen, dat heeft u wel of niet goed gedaan als gemeentebestuur, als college. Nou, mevrouw Lagas maakte een opmerking over de leesbaarheid. En het was een beetje mevrouw Bakelaar die het eigenlijk hetzelfde cijfer had, nog even expliciet gemaakt waar je wat hebt verwerkt. Nou, dat is denk ik een terechte opmerking van u. Dat hadden we inderdaad kunnen doen. Nou, lokaal overleg vroeg u naar. Ik denk dat we dat in de praktijk willen brengen, want ik denk dat dat ook gewoon belangrijk is. Wij hebben natuurlijk gewoon officiële gesprekspartners. Die kunnen we of collectief uitnodigen of dat we het per overleg doen. We zien ze allemaal zo één keer in de maand, soms één keer in de twee maanden. Dus dat kunnen we gewoon een prima moment voor vinden. Die vraag over de regio gemeentestandaardisatie, die laat ik even aan de heer Hakkers, want dat kan ik eigenlijk niet overzien. De heer Mors maakte een aantal opmerkingen over zijn die al verwerkt. Hè? Dus terechte opmerkingen, denk ik. Insteek is om dat te doen, wat mij betreft. Dus daar moeten we gewoon even kritisch naar kijken. Ook de twee voorbeelden die u noemde. De vraag over het SW-bedrijf, denk ik dat de heer Hakkers die ook wat beter kan beantwoorden dan ik. En volgens mij was de opmerking over het Vechtdal. Uw laatste opmerking die was wat retorisch, had ik de indruk, maar die heb ik misschien niet helemaal goed opgeschreven. Nee, het ging niet over het Vechtdal, maar over verkoopvoorwaarden. Oh, verkoopvoorwaarden, daar heb ik, ja. Waar het hart vol van zit. Oké, verkoopvoorwaarden. Die laat ik ook even aan de heer Hakkers, want ik denk dat hij daar verstandig een antwoord op kan geven dan ik. Alhoewel ik denk wel te begrijpen wat u zegt. Nou, de heer De Jong heb ik de belangrijkste vragen ook, denk ik, wel bij de kop gehad. In ieder geval ook de intentie die eruit zijn. Woorden spreekt, hoop ik, goed beantwoord te hebben. En mevrouw Bakelaar, ik zit even te kijken. Ja, die vroeg nog, dat laat ik daarmee afronden, over de kalender. Ja, dat moeten we gewoon doen. Voorzitter, ik heb misschien niet alle vragen helemaal beantwoord, maar de heer Hakkers kan er nog een paar beantwoorden. Dan hoop ik dat ik grosso modo toch aardig antwoord heb gegeven. Het woord is aan de heer Hakkers. Ja, in volgorde. De vraag van de heer
bonus. Inderdaad, het staat ook in het inkoopbeleid dat... Dat is volgens mij ook ingegeven door de Raad, dat we tussen de 25.000 en de 50.000 euro altijd drie offertes opvragen. In de praktijk gebeurt dat eigenlijk in 90% van die gevallen. Worden er meerdere offertes opgevraagd. We maken alleen onderscheid tussen een formele, meervoudige onderhandelse procedure voor boven de 50. Maar tussen de 25 en de 50 is die procedure feitelijk administratief te belastend. Dus we willen die transactiekosten zo laag mogelijk houden. Maar er worden wel degelijk meerdere offertes opgevraagd. Zelfs onder de 25 wordt in veel gevallen nog meerdere offertes opgevraagd. Alleen daar zit een minder zware procedure achter. Even kijken. Ik snapte eerlijk gezegd de vraag ten aanzien die u stelde. U had het over de solvabiliteit. Ja, ik weet wel, nee, ik weet wat, maar ik kon hem niet plaatsen in. Nou ja, de portefeuillehouder gaf het al aan. Een voorbeeld waar het om een gemeenschap toch ruim 160.000 euro heeft gekost. 160.000, 170.000 euro. Het was het failliet gaan van een aannemer die wij hadden geselecteerd bij een inkoopproces. En waarbij de solvabiliteit onvoldoende is getoetst. Uiterst kwalijk, denk ik. Gemeenschapsgeld. En daar had de inkoop zich kunnen bewijzen. Maar goed, het is via een bureautje gegaan wat ertussen zat. En ik weet niet of... Nee, maar dat is een hele serieuze zaak. Want ik vraag me dus af of dat bureautje ook wel überhaupt geselecteerd is op kwaliteit, op prijs. Want dat wordt altijd wel heel erg makkelijk budgetair binnengefietst. Maar goed, ik moet het niet richten op de ambtenaar, maar op de... Ik zit eigenlijk al in mijn tweede termijn voorzitter, dus ik ga even door. Het was een opstapje, zoals ik al naar de voorzitter... Wat Bitcher aangaf. Kijk, als wij bij diensten, ondersteunende diensten, gebruiken voor grotere projecten, dan vind ik dat ook die diensten die ingekocht worden ten behoeve van die grote projecten ook goed gescreend moeten worden. Want die bepalen wel de uiteindelijke kwaliteit, de uitkomsten van een project. En daar kan heel veel geld mee gemoeid zijn. Misschien is het beter dat ik die vraag heb. Kijk, ik ben het gewoon ten principale wel met de heer Bongers eens. Wij moeten gewoon goed nadenken over wie we wat laten doen. En dat staat eigenlijk bijna los van aanbesteden, zou je kunnen denken. Maar je moet gewoon je gezond boerenverstand ook blijven gebruiken. Dus bepaalde dingen moet je even goed nadenken hoe je dat doet. En nog los van even hoe dat nou precies gaan is bij het Vechtalcollege. Daar kun je misschien ook wat over mening verschillen. Maar het is wel een mooi voorbeeld van waar je in de praktijk tegenaan kunt lopen. En wat je dat kan kosten. En hoe kun je dat nou voorkomen? Nou, die les die moet je leren. En hoe doe je dat nou een volgende keer anders? Nou, volgens mij moet het beleid zo zijn dat wij dat ook blijven doen. Dus ik hoop die hakken zo verstaan te hebben in de beantwoording van u dat wij dat gaan doen. Punt. Nou ja, het college geeft de opdracht, dus dat gaan we gewoon zo doen. He, zo werkt het. Dan is er nog een aantal vragen gesteld. Dan is er nog een aantal vragen gesteld over duurzaam inkopen, social return, circulair inkopen. De heer Mos die verwees terecht naar het manifest maatschappelijk verantwoord inkopen. Daar heeft onze aandacht, daar zijn we mee bezig. Alleen, volgens sommigen te laat, maar het inkoopbeleid moest... Nu inderdaad, er zijn verschillende zaken die nu samenkomen, ook onder andere de inkoopvoorwaarden voor de ICT. Volgen ook nauwlettend. Ten aanzien van het manifest maatschappelijk verantwoord inkopen kunnen we toezeggen dat we in ieder geval dit najaar richting het college met een voorstel komen. En ik heb landelijk wel gesignaleerd dat de colleges dat allemaal ondertekenen. Ik neem aan dat de colleges de raad in meenemen. Dat verwacht ik. Ja. De praktijk is zo dat het college de raad vertegenwoordigt. Maar volgens mij is de intentie hier gewoon... Kijk, en daar gaat het volgens mij om. Even los van alles. Deze raad heeft volgens mij altijd uitgesproken dat social return belangrijk is. Dat maatschappelijk verantwoord aanbesteden belangrijk is. Dat u iets met duurzaamheid wilt. Circulair is weer verder. Nog even los van dat u zich aan de regels wilt houden. Dus volgens mij is dat gewoon het uitgangspunt. Waar dit beleid iets anders is dan voorgaand beleid, is dat het niet heel rigide is, zodat we in iedere aanbesteding tegen allerlei ingewikkeldheden aanlopen en de transactiekosten daardoor heel hoog worden of je eigenlijk iets uitvraagt wat niet kan. Maar de bedoeling is onveranderd en per saldo willen we dat ook gewoon bereiken. En in die rapportage die jaarlijks komt, moet dat ook gewoon duidelijk naar voren komen, hoe we dat nou gedaan hebben. Ik denk dat het daarom gaat. En
Ik denk dat we daar ook naar moeten kijken. En dat hoort dan ook gewoon mee willen doen in dit soort ontwikkelingen. Hoort daar gewoon bij. Wij zijn geen conservatieve gemeente in die zin dat we daar niet aan mee zouden willen doen. Nee, dit is een gemeente die juist dit soort dingen heel erg belangrijk vindt. Dus dat pakken we gewoon zo op. Ja, dan heb ik nog de vraag van mevrouw Lagasse openstaan. Het gaat over de samenwerking binnen de regio Eensel-Vecht gemeente. Daarmee verwees u eigenlijk naar de intentie en overeenkomst ondernemersvriendelijke aanbesteden. Die is van 12 december 2012. Die is feitelijk doodgebloed. Die samenwerking, waar het feitelijk in de praktijk op neerkomt, is dat we nog één keer per jaar tracht een voorlichtingsbijeenkomst te houden met waar ondernemers worden uitgenodigd. Toen het tijdens afgesproken dat in ieder geval dat we op inkoopbeleid zouden afstemmen. Dat we dit model zoals het nu voor ligt, dat we dat zouden hanteren en is afstemming proberen te vinden of betrachten op, om de drempelwaarde om die gelijk te stellen. Dat is toen bij aanvang al niet helemaal gelijk gelukt. Maar dit is eigenlijk de realiteit zoals die nu is. Kijk, kijk maar even aan nadenken of ik nog vragen nu nog open heb staan. Ja, van meneer Mos. Heb ik er nog een. Kijken waar ik hier op staan. Ja. Ja, de SW-bedrijven. Exact. De nieuwe aanbestedingswet die zegt daarvan. Dat SW-bedrijven meer ruimte of dat we meer ruimte hebben om zaken te doen met de SW-bedrijven. Dat geldt niet slechts voor SW-bedrijven, maar er zijn ook organisaties die minimaal 30% mensen met afstand tot de arbeidsmarkt in dienst hebben. Die kunnen dan aangemerkt worden als een SW-bedrijf. Dat zijn niet de SW-bedrijven zoals wij die nu kennen, zoals bijvoorbeeld Laakom en Om, maar gewoon alle bedrijven, alle organisaties die zich inzetten voor mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt en die aantoonbaar 30% uit die doelgroep in dienst hebben, die kunnen dan aangemerkt worden als zogenaamde SW-bedrijven. En we kunnen dan opdrachten voorbehouden voor dat soort bedrijven. Dat ligt ook in de lijn met de participatiewetgeving. Verkoopvoorwaarden, die had ik nog staan van Henry. Mee eens. Die schrappen we. En volgens mij heb ik toegezegd dat we het gebied, dat we die ontwikkelingen nauwlettend volgen. Oké. Okay. Ja, geen zaken meer opstaan. Wie wenst in tweede termijn nog te reageren? De heer Bongers. Dank u wel, voorzitter. Twee punten nog. Die had ik in de eerste termijn vergeten te vragen. In 2.8 in de notitie staat een afwijkingsbevoegdheid waarbij afwijken van inkoop- en aanbestedingsbeleid slechts mogelijk is en toegestaan is op basis van deugdelijk gemotiveerd besluit door de directie van bestuursdienst en de desbetreffende portefeuillehouder van de gemeente. Ik zou er toch wel aan toe willen voegen dat dan in die voorkomende gevallen de raad toch wel geïnformeerd gaat worden. Want uiteindelijk zijn wij als raad ook verantwoordelijk. Ze hebben er niks aan van deze kleine interruptie. Nou ja, en het tweede punt is toch voortborduren op de eerdere punt waar we over hadden van het inhuren van diensten. Hoeveel offertes moet je aanvragen? En hoewel ik eigenlijk helemaal niet zo iemand ben of van allerlei regeltjes te stellen, maar ik zou de grenzen bij diensten, het inhuren van diensten, zou ik toch die grens eigenlijk veel lager willen stellen. Ik zou willen pleiten voor een grens vanaf 5000 euro moet er gewoon meerdere offertes opgevraagd worden, verplicht. En ik begrijp best dat je daar ook een administratieve taak, last mee gemoeid is. Maar ik denk dat de meeste, ik heb geen ABC-analyse van jullie gezien, maar ik denk dat de meeste diensten, of nou laten we zeggen een groot deel van de diensten al in aanmerking komen. En daar zou ik toch, anders hopelt dat er allemaal zo heel makkelijk naar binnen. U kondigt nu een motie aan of een amendement? Dat zou heel goed kunnen, maar het hangt ook af wat de portefeuillehouder over dit gaat toezeggen.
Kijk, als hij dat toezegt, hoef ik geen amendement of motie in te dienen, voorzitter. Duidelijk? Dat was mijn tweede termijn, voorzitter. Mevrouw Pol. Ik zit nog even met die moties en amendementen indienen. Ik had het punt van die driejaarlijkse evaluatie, of dat eventueel ook korter kan in verband met allerlei veranderingen. En ook omdat Ommen zegt dat het continu bezig is met het doorvoeren van verbeteringen. Dat staat in het stuk. Kan ik daar dan vanuit gaan dat dat ook jaarlijks is? Of zou ik daar dan nog weer een vervolgstap op moeten nemen? Mevrouw Lagas. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik zal mijn gevoelens rondom de regio-afspraken dan maar eventjes voor mezelf laten. Die moet ik eerst maar even bedaren. Er is heel veel werk geweest toen in die tijd, dus dat geeft wat frustratie even. Maar goed, u gaf antwoord op mijn vraag rondom het betrekken van de ondernemersvereniging bij het tot stand komen van het beleid. Mijn vraag was niet of dat dan daarna gaat gebeuren, maar bij het tot stand komen van dit document. Want dat is bij de vorige keer dat wel gebeurd. Dat is wel heel erg handig, anders loop je misschien al het eerste jaar achter de feiten aan. Dus misschien is het toch nog handig dat er nog even naar gekeken wordt hoe zij daarin staan. En dan komen misschien ook dat soort opmerkingen die de heer Bongers had nog even langs. En ten aanzien van de tekst en de leesvaardigheid, ik zal het verder niet herhalen. Ik zal niet op de inhoud ingaan, maar in de aanbiedingsbrief staat bij de ene laatste bullet iets over de social return met die 5% en de bruikbaarheid daarvan. Maar in het document zelf, bij 3.2 meen ik me te herinneren, staat een tekst die leest als tegenstrijdig. Het is misschien niet zo bedoeld, maar kijk daar nog even naar. Dat het even wat beter te lezen is. Juist ook bij het social return. Daar was het voor. De heer Mors. Ja, dank u, voorzitter. De ABC-analyse, ik ga ervan uit dat hier periodiek ieder jaar terugkomt. Even voor wat betreft de grensbedragen waaronder meervoudig aanbesteed zou moeten worden. Ik zou er erg voor pleiten om met nadruk de gidsproportionaliteit ook te verwerken in dit stuk. Omdat daar namelijk de proportionaliteit van wanneer ga je iets wel en wanneer ga je iets niet meervoudig onderhands of openbaar aanbesteden. En dan voor wat betreft het manifest, daar staat eigenlijk al perfect in verwoord hoe we omgaan met maatschappelijk verantwoord ondernemen, duurzaamheid, social return, noem alles maar op. En het manifest is redelijk vrij, vormvrij, maar niet vrijblijvend. En ook dat zal, als de gemeente dat adapteert, ook periodiek terug moeten komen in de raad van wat hebben we ermee gedaan. En dan komen al die onderwerpen waar we behoefte aan hebben, komen waarschijnlijk goed ter sprake. Dat was. Namens de portefeuillehouder dank ik u voor deze technische aanvulling. Het woord is aan de heer De Jonge. Voorzitter, twee puntjes. De allereerste, als ik het goed begrijp, dan wordt er aan gewerkt om de kwaliteit van de inhuur, om daar lering uit te trekken, zodat de inhuur verminderd gaat worden. En ik zou toch graag, en dat mag ook wel door middel van een raadsbrief, toch wel wat betere uitleg hebben van hoe het zit met de aanbesteding en de betrokkenheid van lokale ondernemers. En volgens mij, in het rapport van de Rekenkamercommissie adviezen stond ook in om de ondernemersvereniging te betrekken bij dit aanbestedingsbeleid. Volgens mij hebben die er ook recht op om inzage te krijgen van op welke wijze er in de uitvoer gehandeld wordt. Het woord is aan de heer Bouwman. Dank u, voorzitter. Volgens mij kan ik het ook kort houden in de tweede termijn. Ik ben het wel met de heer Bongers eens als het gaat om afwijkingen en daarover rapporteren. Dus volgens mij kunnen wij gewoon keurig dat één keer per jaar doen. En ik vind ook dat als wij afwijken dat we daar goede gronden voor moeten hebben en dat het geen automatisme mag zijn. Dus we zijn het gewoon helemaal met elkaar eens. Maar ik denk dat we ook wel in een goede rolverhouding moeten blijven. Dus dat doen we gewoon keurig één keer per jaar. En als u dan denkt van goh, wat hebben ze nou gedaan, dan is het college daar gewoon ten volle op aanspreekbaar. Inhuur van diensten, daar kreeg ik inderdaad wat de ondersteuning van de heer Mors. Ik denk dat zijn suggestie wel terecht is, want het is wel zo dat je altijd moet kijken naar wat doe je de ander aan op het moment dat. Dus volgens mij moeten we daar een goede balans in zien te vinden. Nou, dat kunnen we hier zelf uitvinden, maar tegelijkertijd als er ook een handreiking is of een handleiding, dan kunnen we die goed volgen. Ik ben het ook wel weer ook hier met de heer Bongers eens, dat je ook wel scherp moet zijn op dat je gewoon
de goede vraag stelt en dat je ook weet dat je een marktconforme prijs betaalt en niet te veel. En soms is gewoon meerdere offertes vragen, maar niet soms, is vaak gewoon een goede oplossing. Dus in die zin ben ik daar niet zo huiverig voor en ik wil dit ook vooral niet uitleggen. Laat ik dit signaal ook maar geven, misschien wordt dit interne video ook wel nagekeken. Het is geen vrijbrief om makkelijk een opdrachtje weg te zetten. De hele geest van dit beleid is juist om op een goede en scherpe manier met al die doelstellingen die we hebben tot een goede marktvraag te komen en ook een goed aanbod uit de markt terug te halen. Dus die geest zit er voor mij echt wel in. Dus ik vind ook dat we dat als college moeten bewaken. Mevrouw Pol vroeg naar de evaluatie. Ik denk dat we gewoon echt, wat ik eerder zei, in die PNC-cyclus ieder jaar gewoon goed moeten rapporteren over wat we doen. Dat is misschien iets anders dan een uitgebreide evaluatie. En of dat nou in de 2, 3 of 4 jaar is. Ik geloof dat er nu inderdaad voorgesteld is 3 jaar. Maar ik denk dat we jaarlijks in onze rapportage gewoon echt met accenten, die heer Mors noemde, dat volgens mij ook gewoon stil moeten staan. Dus dat is wel een serieuze terugkoppeling op wat we doen. Dat is misschien iets minder uitgebreid dan een evaluatie. Maar ieder beleid jaarlijks uitbundig te evalueren is misschien ook iets te veel van het goede. Maar wel een duidelijke, een goede inhoudelijke terugkoppeling, zodat we ook met elkaar het gesprek en u ook als raad daarover kunt voeren. Mevrouw Legas maakt denk ik een waardevolle opmerking als het gaat om toch nog even wel te doen wat we niet gedaan hebben. In ieder geval wat explicieter te doen. Dus ik zal kijken of dat voor de raadsbehandeling kan. En anders doen we dat omstreeks en nabij. De heer De Jonge wou nog graag een aparte brief. Ik denk dat we nog een korte toelichting kunnen geven voor de raadsbehandeling op hoe we dat nou precies met lokale aanbieders gaan doen. En of dat dan een mail of een brief. Dan kijken we wel even hoe we dat doen, maar dat u in ieder geval iets meer toelichting nog krijgt waar u behoefte aan heeft. En dan heb ik nog één opmerking te maken. Dat gaat over de nee, die heb ik gemaakt. Het ging over de afwijking. Ja, dan heb ik alles gehad, voorzitter. Dan concludeer ik op uitlading van de heer Bongers dat er een inhoudelijke behandeling plaatsvindt in de raad. Dus het gaat als bespreekstuk naar de raad. Ik kijk naar de klok en we hebben de afspraak dat we om 11 uur stoppen. Voor wat betreft de parkeervoorziening stel ik voor dat dat in de eerstkomende raad gewoon behandeld wordt. Want wij hebben voor het eerste keer een communicatiekalender erbij. En in de communicatiekalender staat dat parkeerterrein opgeleverd. Dank voor uw bijdrage. En dat is dan in juli. Dus wij zullen wel op korte termijn een besluit moeten nemen. Want anders kan dat in juli niet opgeleverd worden. Het overleg met het college over de huishoudelijke hulp, dat kan in de commissie van 11 mei. Ik wijs u er alleen op van dat daardoor de uitvoering van het besluit later wordt en dat de terugbetaling ook later gebeurt. Want we hebben afgesproken dat de bedragen ingaan met terugwerkende kracht. Voorzitter, wat mij betreft mag je meteen naar de raad. Ik weet niet hoe die gaat niet naar de raad. Dit is overleg met het college. En dan wordt het college gemandateerd om iets uit te voeren. Ja, dan kun je ook weer schriftelijk de vragen aanleveren en dan in de eerstkomende raadsvergadering het formaliseren. Dat bedoel ik. Ja, voorzitter. Ja, misschien kan ik er even procedureel iets zeggen. Natuurlijk, wethouder, mag u de procedureel iets over zeggen. Schriftelijke vragen. Zo is er ook nog. Dank u. Schriftelijke vragen kan erg helpen. We hebben 2 procedures. 1, de uitvoeringsbesluit. Daar moet het college een vaststelling op geven. En dat gaat over het Schone Huis. Hè. Dus als u daar specifieke vragen over heeft, dan kunnen we die daar direct bij te betrekken. De staffeling van de eigen bijdrage, dat is een verordeningszaak. Die komt sowieso nog terug in de raad. Dus als u die schriftelijke vragen stelt, dan kunnen we het inderdaad zo afwerken. Aldus besloten, vragen via de Griffie, merkt de Griffie hierop van, dan gaan we over tot de rondvraag. De heer Borst.
Ja, voorzitter, een hele korte. Er is op dit moment wat gedoe over de laagvliegroute van Lelystad. En het was eigenlijk de vraag aan het college, wat heeft het college daar nog voor initiatieven ondernomen? Want als er hier Boeing 737's op een hoogte van 2000 meter, oftewel 6000 voet, overkomen vliegen, zijn onze campinggasten, waar we toch een beetje voor moeten hebben, zijn daar niet echt blij mee. Dat was het. Wie van het college is hoogvlieger? Voorzitter, namens het college mag ik portefeuillehouder zijn, maar de fractie van de Partij van de Arbeid heeft hier vragen over gesteld die wij moeten beantwoorden, willen beantwoorden. Dus ik denk dat het gewoon ordentelijk is om dat te doen. En dan komt de vraag van de heer Mors ook aan de orde. En dat gaan we aanstaande dinsdag in het college doen. En als dat aanleiding tot bespreking geeft, doen we dat graag. Ja, maar die zat in een NS-trein, Gerrit, dus die man die was vanzelf blij. Nou, niets meer aan de orde zijn, dan sluit ik deze vergadering en wens ik ieder wel thuis.